dan ontwaar ik op het middenterrein onze juryleden, en ook al het eerste enter wat aangeboden gaat worden. Keurig op tijd. De jury in baan 1 bestaat uit mevrouw Corrie Terpstra van der Meer, inspecteur VG-voorzitter, mevrouw Annemiek Elsinga en de heer Dick Brummel. Bij de intermedies wordt de jury gevormd door voorzitter-inspecteur Manuel Gaffeling, de heer Frans Smits, mevrouw Mariska Visser en de heer Hendrik van der Beulen, toegevoegd als aspirant jurylid. En dan de jury bij de stermedies van 4 tot 6 jaar. De voorzitter, inspecteur Jan Hellings, mevrouw Bieneke Waaier-Blom en de heer Piet Bergsma, uiteraard ook inspecteur. Daarmee heb ik de juryleden aan u voorgesteld en kunnen we wat mij betreft zo dadelijk wel beginnen. En ik dacht dat ik al een enter van de familie Duiven zag staan, die is prachtig op tijd in de voorstelling bij bij Harry van der Meulen zie ik. En ook bij de 3-jarigen komen ze natuurlijk zoals gewoonlijk in groepsverband binnen. Dan moeten ze eerst allemaal gecontroleerd zijn, gemeten zijn en dan komen ze voor de grond stappen gezamenlijk in de ring. En bij de stermedium werkt dat net ietsje anders, komen ze individueel binnen. We hopen op een mooie keuringsdag met mooie resultaten en natuurlijk ook straks in de loop van de middag nog spannende kampioenskeuringen en natuurlijk die de reputatie en de traditie ook bij het Friese hinderblauwboers, zoals het in de volksmond al nog heel vaak genoemd wordt, recht zullen gaan doen. Geluid wordt verzorgd door Joop de Ruiter. Evenals zo'n geleden donderdag, toen we ook toch ook een hele mooie dag hebben gehad, met vooral ook voor de eerste keer een andere veulenkampioenschap, wat uitstekend aan de verwachtingen heeft beantwoord. De Hengstveul is de kampioen Daan Douwe van Waadzicht, de jonge Kees van voorzitter Ferry Bovenwinkel. En de reservekampioen Dominicus van Hielpen van de Lanno 5-1 van de familie De Vries uit Hinderlo. Bij de Bennyveul was de kampioen nummer 68, Diek K. De jongen Diek 15-8, afvalrijder naar Henk de Kuiper en Oosterend. En de reservekampioen 75, Franke van de jonge Madeleine. En jongen Tierde 501, van Volker-eigenaar Evert en Tineke van der Koek in Cuba. En dan was er nog een prijs voor de beste veulen, de eerste premieveul uit de veulenboek, dan de standaardmerrie. En die ging de catalogus 31, Verre RS van Top 12
dat je aan de weer in is, hè? Ja, heb jij een jas aan? Ik doe een... Zal ik maar? Ga je nog een blikje dan? Op de? De eerste groep jarigen aan het rondstappen en de eerste stemmen hier in de baan. Prachtige tijd. En het Entes is weer ook begonnen, maar relatief kleine rubriek. Dus de Twenters kunnen zich wat dat betreft ook alvast klaarmaken. In beide rubrieken Entes en Twenters dus 5 deelnemers. Dus we weten hier ook dat er tijd in de vooropstelling aanwezig bent. Altijd weer een imponerend werk, zo'n groep 3-jarigen met het rondstappen. Het uur der waarheid zou je soms geneigd zijn te zeggen. Weken teruggetraind naar deze daguur bij de diverse trainingsstallen die van uitgewezen worden paarden optimaal voor de jury voor te stellen. En ja, soms komen verwachtingen uit en soms ook niet. Dat is inherent aan het fokken. We wachten in spanning af wat deze dag ons gaat brengen.
Middag zoekt zou wel die een krietje drinken bij de ringmeesters. Die heeft je krietje. Jo, dankjewel. Bijzonder welkom ook aan een drietal ereleden van onze vereniging, Johanna Faber, Joke Heijma en Frans Smits. Mensen die alle drie heel veel voor de vereniging hebben betekend. Heel fijn dat jullie vandaag ook in ons midden zijn. Intermediate loopt de antwoorden niet heel super graag de medewerking in deze, zodat harmonieus jullie netjes op tijd ook bij de jury kan voorgeleiden. Bij de stemwijze hier Rijn Heffing als ringmeester en bij de driejarige Pieter Landheer.
via de livestream ook bijzonder welkom bij deze 73e sportdag van het Friese Inter hier in Harik. Prachtig paardencentrum in de zuidwesthoek van Friesland. Eerste groep driejarige dus is bezig, hebben al losgestart en worden nu individueel voorgesteld aan de jury. Misschien dat u iets later gearriveerd niet tegenstaande kan. Van harte welkom. De 73e editie van de exact om 8:30 uur begonnen in 3 banen. Eén, de 3-jarige. Dan tweede sterren van 4 tot 7 jaar en een baan van de intermediate. Programmaboek is bij het secretariaat. Daar vindt u een volledig overzicht van de keurige die vanmorgen als bij het middagprogramma, de nationale de finale van het best van Rijkbaar en uiteraard de kampioen.
locatie waar wij sinds een aantal jaren verblijven, dat laat onverletterlijke fantastische herinneringen bewaren aan 70 jaar in Blauwhuis, een opdracht van hoge kwaliteit met elkaar hebben beleefd. En met name de samenwerking met door Blauwhuis die blijft onveranderd in het geheugen gegrift staan met tal van hoogtepunten. Geschiedenis is wat dat betreft voor een groot deel geschreven in Us Blauwhuis. Maar Bob Dylan die zong het al, the times they are changing. En vandaar dat wij ook de overstap hebben gemaakt naar de zandbodem hier in Gaatland, waardoor je dus onder alle omstandigheden een goede keuring kunt organiseren. 190, 194 en 125 in 3 sterrenmees geraakt met spoed naar de voorstelling van Ring 2. 190, 194 en 125. We wensen u uiteraard van allen een hele fijne dag en we hopen op veel succes voor al onze leden en inzenders. Zeker ook een moment van erkenning en dank aan onze sponsoren die dit toch ook mede mogelijk maken te worden. Afwisselend getoond op het grote scherm, zodat u goede notie kunt nemen van alle bedrijven en instellingen die ons financieel ondersteunen en het mogelijk maken om deze locatie in zo'n hele mooie entourage onze opdracht te kunnen organiseren. Nogmaals, namens het bestuur en leden van het Friesgebied aan al die sponsoren, specifiek ook hoofdsponsor Taxi Bosman, onze grote dank en erkentelijkheid. En gaat die staan met smartelijke macht. 5 intermediën, 5 intermediën. Hou rekening mee dat de ventjes dus ook even vlot aan de beurt kunnen zijn.
Het laatste enter is in de baan. Oh, één na laatste. Dus er komt nog één. Dat betekent dat de Twenters daarna aan de beurt zijn. Dus vriendelijk verzoek aan de Twentermees 140 tot en met 144 om deze ook alvast klaar te maken en richting de vooropstelling te komen. En 136, die mag deze kant nog opkomen. 136 voor de enters. Van onze is Topma. 136. Dus nogmaals een oproep voor de Twentermees 140 tot en met 144. Komt u maar zo langzamerhand deze kant op. En dan hoop ik dat 190, 194 en 125 intussen bij zijn zettinga zijn aangemeld. En anders loopt u de kans, onplezierig ook, de kans om ja, dat er een gesloten wordt, als je niet op tijd komt. Om 36. Dan in de ring 136, het laatste te beoordelen. Enter. En dan gaan we, neem ik aan, rondstappen met die enter zo dadelijk. En dan kunnen de Twenters dus in gereedheid worden gebracht.
de voorlopige volgorde. 136, 138, 137, 139 en 135. Ik herhaal ze voor u. 136, 138, 137, 139 en tenslotte 135. In die volgorde graag binnenkomen en opstappen. En dan horen we zo dadelijk bij monden van voorzitter Manuel Gasseling hoe het met de primering bij deze eerste groep enters is gesteld. Een vriendelijk verzoek om de Twentermeiden in de vooropstelling alvast in gereedheid klaar te hebben. Intermedium. Een hele leuke groep jonge paarden, altijd weer nieuwsgierig om te zien hoe die vreugdes uitgroeien naar een enter. De verschillende fases van ontwikkeling. En we gaan zo dadelijk het commentaar op deze leeftijdscategorie horen van Manuel Gasseling, een van de inspecteurs van ons stam. Goed, jury is eruit. Ik geef het aan genoegen het woord aan Manuel Gasseling. Ja, dankjewel. Ja, Jarl is al geïntroduceerd, dus dat hoeven we niet meer te doen. We zijn in baan 3 gestart met entermedies, 5 enters gekeurd. We beginnen met we starten met nummer 135. Zo voldoende langgelijnde enter. Zou iets sprekender in het hoofd kunnen zijn, wel een voldoende verticale hals met een goede lengte erin, een sterke bovenlijn. Kruis zou iets minder hellend kunnen zijn. Beenwerk heeft goede kwaliteit, achterbeen iets benen gesteld. In de stap daar zou ze iets meer ruimte in het voorbeen kunnen maken, het achterbeen ook iets meer aan kunnen laten sluiten. In draf daar zien we voldoende ruimte in het voorbeen, dan zou je iets meer buiging kunnen hebben in het achterbeen. Dan krijg je in zijn totaliteit vandaag een tweede premie. Nummer 139. Een lang gelijnde enter met een hele jeugdige opdruk ook. Voldoende sprekend in het hoofd. De hals heeft goede lengte, ook verticaal gesteld, maar ook correcte bovenlijn. Kruis is wat helder, wel voldoende lengte erin. Voldoende kwaliteit in het beenwerk, ook recht gesteld. De stap voldoende ruim. Zou wat meer buiging kunnen tonen in het achterbeen. In de draf daar zien we al voldoende ruimte in het voorbeen. Zou wat meer in oprichting kunnen draven. Het achterbeen wat meer ondertreden. We zien het goede exterieur vandaag op de tweede premie. Nummer 137, wel royaal ontwikkeld enter, zou wel iets meer jeugd kunnen uitstralen. Een sprekend hoofd, een lange verticale hals, iets onderhals. Bovenlijn zou wat meer aangesloten kunnen zijn. Kruis is wat helft, voldoende van lengte. Het beenwerk goede kwaliteit, wat zabelbinding in het achterbeen. De stap is ruim, voldoende krachtig. Het achterbeen sluit er wel goed aan. In draf daar is ook wel lichtvoetig, komt ook wel voldoende gedragen uit. Zodat we het voorbeen wat verder weg kunnen zetten. Krijgt vandaag een tweede premie. Dan nummer 138. Een enter die goed in verhouding staat, een sprekend hoofd, goede halsvorm, sterke bovenlijn. Ook een kruis met een goede ligging, voldoende van lengte. Beenwerk heeft een goede kwaliteit, recht gesteld.
laat daarin ook een goede tact zien. En in de draf, daar maakt ze voldoende houding. In het tweede rondje had ze ook een goede gedragenheid. Deze ender krijgt vandaag de eerste premie. Ja, dan op kop, nummer 136. Dat is een ent die evenredig gebouwd is. Voldoende sprekend in het hoofd. De hals is voldoende verticaal met een goede lengte erin. Sterke bovenlijn. Goed aangesloten lendingpartij. Kruis is iets hellend, wel voldoende van lengte. Ook een voldoende kwaliteit in het beenwerk. De stap is voldoende ruim en actief. In draf, daar zien we een goede gedragenheid. Draaft ook heel makkelijk, lichtvoetig, kan makkelijk schakelen in de draf. Ook voor deze ender een eerste premie. Eigenaren van harte. Dankjewel Manuel Gasling voor je keurige toelichting op deze groep intermedium, waarvan de twee dus bekroond met een eerste premie en de drie resterende met een tweede premie. Een mooie start bij deze jeugdrubrieken en uiteraard een uitnodiging voor de kampioenskeuring later vanmiddag voor 136 en 138 eigenaren. Foppa en Duiven uiteraard van harte geluk gewenst. Op kop dus Oscar van der Leeuwen van de Hekstieren uit een rondermoeder van de volkregelaar Kies Fokker in Gauw en 1B Amber van der Ridderdiek, een jonge Kanne 534 uit Lieske van der Ridderdiek en die is van Omer, volkregelaar mevrouw Duiven Nettinga in Harper en voor Babs van Staldoorn, Coco Melissa K. en Bout van Magna Visa een tweede premie en uiteraard gelukwensen. Spoed ik mij naar de overzijde waar de eerste groep 4 tot en met 6-jarige Ster Marion ook al rondstapt. En dan gaan we horen van de woordvoerder van de jury, ik neem aan Jan Hellings, hoe het gesteld is met de primering bij deze groep sterrenbeelden. De jury is eruit, neem ik aan. En ze zijn er nog niet uit. Dus ze staat er nog even door, of niet? ...190 mag eentje naar voren. Dan is het woord aan Jan Hellings van deze groep toe te lichten. Jan. Ja, dankjewel. Nou, als het even langer duurt, dan komen de paarden toch ook wat meer tot rust en dan zie je toch nog wat kleine verschillen. Daarom nog een kleine wisseling in de volgorde. We beginnen met nummer 194. Paard dat goed in het rastype staat, veel front heeft, daar al een zware hals heeft. Ook de hoofd-halsverbinding hadden we graag iets lichter gezien. Al een edel hoofdje erop. In de bouw is die lang gelijk, goede mooie schouderpartij erin, ook een lang kruis. Hij is wel neerwaarts gebouwd, we hadden graag meer lengte gezien in het voorbeen. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit, goede hardheid erin. Hij heeft wel een sabelbeen in het achterbeen. De stap is die voldoende ruimte, daar hadden we graag nog iets meer souplesse en kracht gezien. De draf heeft hij ook goed gebruikt van het achterbeen. We hadden we graag meer zien reizen, de voorhand meer opwaarts gegaan en toch iets meer balans tonen. Vandaag geen uitnodiging voor de centrale keuring. Dan hebben we nummer 191. Paard met veel uitstraling, mooie voorhand erin, lange hals erop, ook goed gevormde hals, voldoende sprekend hoofd. De bouw evenredig gebouwd, ook een goede oprichting. Bij alle schouderpartijen voldoende lang kruis. Beenwerk voldoende correct, hadden we graag meer hardheid gezien. Nou, wat ik zag, de stap is die wel goede ruimte, goede tak erin. En de draf maakt hij ook veel houding. Een sterk achterbeen, mooi opwaarts, een goede balans. Dit paard, ja, je ziet de kwaliteit beenwerk, toch een bemerking en daardoor geen uitnodiging voor de centrale keuring. Dan hebben we 190. Ook een paard dat goed in het ras
rastype staat royale voorhand, lange hals, goed gevormde hals, en dan veel behangen erop. En de bouw lang geleid. Hij mocht in de bespiering nog in de fractie rijker zijn, maar blijkbaar is hij dit jaar ook zo goed geweest, dat zal een stuk meespelen. Beenwerk heeft een goede hardheid, kon wel iets gerechter in de voorbeeldstand. De stap is ruim en vlijtig, ook goede tak erin. Draf heeft hij veel ruimte, heel veel actie. Ik soms wel moeite voor het goede rit te pakken, maar als je het goede rit pakt, gaat hij mooi opwaarts. Dus vandaag eerste premie en uitnodiging van Centrale Keuring. Dan hebben we nummer 192. Dat is een royaal gebouwde merrie, lang geleide merrie. Ook heel lang kruis, een royale schouderpartij. Ook voldoende rastype, een lange hals, voldoende front. Het hoofd is kon iets eerder zijn. Beenwerk heeft ook goede kwaliteit, ook recht gesteld, rechte hoek in de achterbeen. Paard dat goed stapt, goede ruimte, tak maakt, mocht erbij nog iets meer souplesse tonen. En draf heeft ook veel ruimte in de passen en goed gebruik van het achterbeen. Komt erbij nog een fractie meer rijden naar voorhand, maar wel de uitnodiging van Centrale Keuring met de eerste premie. Op kop geplaatst nummer 195. Paard met jeugdige uitstraling op een moderne gebouwd paard. Lange lijn, goede rondrichtingen, wel iets hellende kruis, zo ietsjes. Goed beenwerk eronder, veel hardheid erin, ook correct gesteld. Paard dat makkelijk stapt, goede ruimte en goede ruimte toont en ook veel souplesse. Ook een draf heel linksvoetig is met goede balans en veel houding erin. Eerste premie en uitnodiging van Centrale Keuring. Eigenaar wie gefeliciteerd. Dat was de woordvoerder van de jury, heeft Jan Herrings, over deze eerste groep 4 tot en met 6 jaar stermerrie met een drietal eerste premies en uitnodigingen voor de Centrale Keuring op dezezelfde locatie. Over een paar weken is het weer zover een uitnodiging tevens voor de kampioenskeuring voor de nummers 195 en 192. Op kop geplaatst Sanne Wietske, verlies van de hengst Mathies. Een alweermoeder voor Henk Wedeling bij Verheijden in Eigendom bij Hendrik Kuiper in Oosterend. Dan op 1 B geplaatst Jet van den Lansink, vader is Steven 503 uit de modelpreferente prestatie bij Kleun van den Lansink. Moeders vader Norbert Fokker en Haan Lohman in Zwiffelte in eigendom bij de combinatie Lohman en Hogeveen, respectievelijk in Zwiffelte en Harlingen. En last but not least, Oranje eveneens voor Lieke van het Oosterrijn. Alle hengst Ulbron 502 uit Jijtske van Oosterrijn, de sterdochter van Tjalla, fokkereigenaar mevrouw Langhout Bos in Belvrij. Dat zijn de 3 met de eerste premie bekroonde 4 tot en met 6-jarige sterren. De volgende groep, 196 tot en met 200, komt u naar deze kant op.
Veulenboek bij de Zuidrubriek 6b. Die kunnen zich alvast gereed maken om in de vooropstelling present te zijn. En we zijn met de eerste groep 3 jaren 155 het laatste uit de eerste groep. Dan gaan we ze opnieuw binnen laten in de voorlopige volgorde. En horen we vervolgens van mevrouw Corrie Terpstra hoe het gesteld is met de primering. Gaan we naar de voorlopige plaatsing van de eerste groep. Hier in ring 1. 151, 149, 153, 150, 152, 110, 154 en 155. Ik herhaal ze voor u. 151, 101, 149, dan 153, 150, 152, 110, 154. Het is al 155. Eerste groep. De tweede groep kan richting de vooropstelling komen. Wie jij maar zet dat? Dit is een duur boekje. Nee. Dit is een duur boekje. Die heeft het haar links over en de andere heeft het haar rechts. Dus je dit hing er nog en dan echt weer door. Die erbij, hè? Ja? Ja, het is iets weg volgens mij die zo heel duur is. Dit is het zeker. Nee, dat is een jongen of Wat is voor jullie? Is dat met ja, dat is het. Nee. Staat hier al tussen? Ja, er zit die jas wel in. Ja, verwijs naar Nassau. Ja? Zit hij er niet tussen? Oh. Mensen weer mee rijden in auto? Spannende gezichten rondom de piste. En Moet hij nog een keer? niet alleen daar ook in de piste bij de voorgeleiders. Oké. Maar die voor jou Die komt de nog. vechters die deze paarden Nee, die loopt gedurende een aantal weken op deze dag hebben voorbereid. En het moet hopelijk dat het Eén keer aantrekken, je hoog zijn en gaat dan gebeuren. Ja, daarom. Gewoon per af. ja, anders wordt het groep te groot. Ook hoor. Je zou helemaal reizen? Geeft de jury in elk geval nog even mondigheden en die paarden in de ontspanning zien rondstappen. Dat is voor sommigen nog wel eens een plezierige bijkomstigheid dat het net dat beetje extra geeft wat nodig is om succes te velen.
spraken dat met de fokkers en eigenaren de spanning af. En er is er maar één die ons straks het verlossende woord kan toevoegen. En dat is mevrouw Connie Terpstra, de inspecteur van het KFPS, die samen met Annemiek Eltinga en Dick Brummel verantwoordelijk is voor de beoordeling van deze eerste groep. En de tweede groep 156 tot en met 162, die kan zich vast melden in de voorstelling. Dat ben ik nooit, hè, boven ons. Tweede groep sterrenmedisch is bezig. En aan de overzijde de Twentermedie intussen. We gaan over. Valt mee. Het woord is zo dadelijk aan mevrouw Connie Terpstra. Ja, dankjewel. De eerste groep 3-jarige Veulenboekmerries voor opname graadverhoging. We hebben een volle groepen deze ochtend. Allemaal flink doorkeuren dus vandaag. We hebben 8 merries gekeurd. Daarvan hebben we deze groep terug laten komen. Nummer 155 hebben we eerst mee laten stappen. Die had eerst heel veel spanning in de stap. Maar toch nam die spanning niet af. Blijven we ook toch iets ongelijk in de pas. Dus die hebben we opgenomen in het stamboek zonder premie. Deze merries komen terug voor primering. We beginnen met 154. Een merrie die iets jeugdiger in de uitstraling mag zijn. Ook voldoende rasuitstraling heeft, iets meer neklengte mag hebben. Wel een hele verticale hals heeft. Een merrie die in bouw iets opwaartser mag zijn. Een voldoende bovenlijn heeft, ook iets hellender nog in het kruis is. Voldoende droog beenwerk, maar wel erg sabelbenige in het achterbeen. Met correcte hoeven. In de stappen is soms iets gehaast, iets kort-lang. Zou meer tact en toch ook nog iets meer ritme mogen tonen. In de draf maakt ze wel hele ruime passen, maar zou iets meer lichaamshouding mogen hebben. Ook iets actiever in het achterbeen mogen zijn. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Dan nummer 110, een merrie die iets driedelig aandoet. Is iets naar voren gebouwd. Wel een merrie met voldoende rasuitstraling, ook een edelhoofd. Voldoende lengte in de hals. Ook een correcte schouderligging. Zou in de bovenlijn iets sterker mogen zijn, met name ook op het lendengedeelte. Het beenwerk is correct, is voor iets onderstandig.
merrie heeft royale hoeven, is ook voldoende droog in het beenwerk. In de stap laat ze voldoende tact zien, maar zou iets ruimere pas mogen maken, ook iets actiever mogen aantreden in het achterbeen. Is in bewegingsafloop toch iets te ontredend. In de draf maakt ze voldoende ruimte, maar blijft daarbij iets op de voorhand. Zou ook iets meer ruggebruik mogen tonen. Ook deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Dan nummer 152. Merrie die van nature iets langgeleinder mag zijn, ook iets meer voorbeenlengte mag tonen. Wel een merrie met heel veel rasuitstraling, een edel hoofd, ook veel behang. Is correct in de bovenlijn, heeft ook een voldoende lang kruis. Het beenwerk is verder correct gesteld, ook voldoende droog. In stappen zou ze iets meer lengte in de pas mogen maken, ook iets actiever mogen zijn. Maar laat wel heel veel tact zien in de stap. In de draf maakt ze veel ruimte met voldoende balans. Deze merrie wordt vandaag ster met een 2e premie. Dan nummer 150, een merrie die iets vroegrijp aandoet, ook iets luxer in de rasuitstraling mag zijn, met een iets zware hoofd-halsaansluiting. Heeft een goede schouderligging, ook een goede gesloten bovenlijn met voldoende lengte in het kruis. Het beenwerk is correct, iets onderstandig in het voorbeen. Is ook iets week gekoot in het voorbeen. Merrie beschikt over een hele goede stap met veel kracht en veel ruimte, ook veel lichaamsgebruik. In de draf blijft ze iets op de voorhand lopen, zou nog iets krachtiger in het achterbeen mogen doortreden. Maar mede vanwege de hele goede stap wordt deze merrie vandaag ook ster met een 2e premie. Eindelijk wil je mensen juichen. Deze ook een 2e. Ja. Dan nummer 153, een hele langgelijnde jeugdige merrie die veel front heeft. Ook een lange hals, beschikt over een lichte hoofd-halsaansluiting. Is verder even redig gebouwd met een goed gesloten bovenlijn. Is in het beenwerk correct, zou wel iets royaler in de hoeven mogen zijn. De stap is voldoende ruim en actief. In draf laat ze een opwaartse draf zien die ook functioneel is in het achterbeen met voldoende balans. Deze merrie wordt vandaag ook ster met een 2e premie. Op kop geplaatst in deze rubriek een... Oh ja, sorry. 149. Op de 2e plek. Agen, sorry. Even kijken of hij wakker was. Een langgelijnde merrie die iets luxer in de rasuitstraling mag zijn. Ook iets meer expressie in haar hoofd mag hebben. Wel voldoende lengte in de hals. Is verder evenredig gebouwd met een goede schouderligging. Iets onderstandig, wel met correct en droog beenwerk. Iets sabelbenig in het achterbeen. In de stap laat ze een ruime stap zien met erg veel lichaamsgebruik. Maar moet in de stap, in de bewegingsafloop in het voorbeen correcter zijn. De draf laat ze een ruim voldoende pas zien met voldoende buiging. Iets meer oprichting nog tonen. Ook voor deze merrie vandaag een opname en een sterverklaring met een 2e premie. En dan nu 151, de merrie die dus echt op kop staat. Een hele grootramige merrie die veel front heeft, ook veel lengte in de hals. Merrie met een goede rasuitstraling, veel lengte in het voorbeen. Ook een goede schouderligging met een sterke bovenlijn.
Hij is nog iets hellend in het kruis. Mary beschikt over hard en fijn beenwerk. Ook royale hoeven. In stapplaatsen veel ruimte zien met een heel ruim wegzettend voorbeen en een goed aantredend achterbeen. In de draf laat ze een voldoende opwaartse draf zien met veel buiging in het achterbeen en een goed lichaamsgebruik. Vandaag een opname en een sterfverklaring met een eerste premie. Eigenaar, gefeliciteerd. Dat was de uitslag van de eerste groep die jaren. De tweede groep kan aantreden, zodat ik graag zo snel mogelijk naar voren staan. Een fraai kopnummer met een eerste premie, die zien we dus vanmiddag terug voor de kampioenskeuring. 151 uit de stal van familie Bloemhorst in Bonswart. Ik van Bloemhorst. Van de vader Komber 493 uit een Torben moeder. Fokkerijnaar. Nelly en Johan Bloemhorst in Bonswart. En dan een viertal bewoner met een tweede premiespel. Die aan de Ridderendijk, oude Wietsenmoeder, aan de Duiven, 153. Trientje van Marcelle Vonger uit de Maurits, van Steenekes en Poppelier, 150. Teresa van Donia hier in Jurgen, van Olle, van Veenstra in Verwouden. En tenslotte 152 Rudy van de Jorenberlenen. En dan weet je dat het een vakbroeder is van de familie van Broek in Boulaar. En Teun uit de Fijnse moeder. Gefeliciteerd allemaal. Dus voor wat betreft rubriek 5 blijven we 3
146 en 148, die kunnen straks na de Twente-media worden aangeboden hier in ring 3. Helder. Goeie. Hoi. Stemming van Ieder van der Leyen uit Verwarden. Is die nog aanwezig? Dan moet hij snel naar de voren stellen. Hij zou donderdag worden gekeurd. Dan maar vandaag zijn opwachten. Tenminste, dat was de bedoeling. Laat ons even weten of hij er wel of niet is. 125. ...125 is onderweg, hè, heb ik doorgekregen.
Ik zou die telefoon weer veranderen. Die telefoon van haar niet steken. Ik kan er niet vandaag halen. Hey. Hey, ik kan er niet vandaag halen. Waar terug mee. Hoe dan nou? Peter hier, ik heb weer voorbij rijden. Nee, hè? Nee. Kan ik u hier dit geloven? Volgorde van de Twenters melden 140, 144, 141, 142 en tenslotte 143. Ik herhaal het nog. 140, 144, 141, 142 en 143. Dat is de volgorde op dit moment.
staat nummer 143. Dat is een voldoende lange lijn met een goede halsvorm. Voldoende sprekend in het hoofd. De hals is lang, iets voorgesteld gesteld. Bovenlijn zouden we graag wat sterker zien. Wel voldoende gelegen kruis met een goede lengte. Beenwerk zou iets meer kwaliteit kunnen uitstralen. Wel voldoende rechtgesteld. De draaf voorzien we voldoende ruimte in het voorbeen. We zouden erin wat meer in verbinding kunnen draven. In de stap mag je toch wat meer overtuigen. Het is wat kort. En het zou het achterbeen wat meer aan kunnen sluiten. En met name door de stap krijg je vandaag een derde breedte. Dan nummer 142. Voldoende evenredig gebouwd, een sprekend hoofd, wat zware hoofd-halsverbinding, een goede halslengte, voldoende verticaal. Bovenlijn is sterk, kruis is wat hellend, beenwerk ook iets meer kwaliteit kunnen uitstralen, wel voldoende rechtgesteld. De stap zou iets ruimer kunnen zijn, zou iets meer buiging in het achterbeen kunnen tonen. In draaf aan houdt en een klein beetje een hoog ritme blijft op de voorhand, wel voldoende buiging in het achterbeen, krijg je vandaag een tweede breedte. Nummer 141 is goed ontwikkeld, voldoende lang gelijnd, het hoofd is voldoende sprekend, misschien een fractie lang, de hoofd-halsverbinding zou iets lichter kunnen, een lange hals, sterke bovenlijn, kruis is voldoende lengte, iets hellend, beenwerk is voldoende rechtgesteld, voldoende kwaliteit met royale hoeven, de stap is ruim en actief, de bewegingsafloop voor zal wat correcter kunnen, in de draaf zien we een voldoende ruimte, voldoende buiging in het achterbeen. Blijft daarin wel wat op de voorhand, vandaag goed voor een tweede premie. Ja, dan nummer 144, een Twente die evenredig is gebouwd, toont veel front, voldoende sprekend in het hoofd, een goede halsvorm, sterke bovenlijn, kruis ook wat mooi iets minder helft kunnen zijn, maar wel voldoende lengte. Beenwerk heeft goede kwaliteit, voorbeenstand zou iets correcter kunnen, de stap is voldoende ruim en actief. In de draaf zien we een goede veel leefvoetigheid, goede gedragenheid, krachtig gebruik van het achterbeen. Deze werk krijgt vandaag de eerste premie. Ja, en dan op kop nummer 140, een royaal gebouwde Twente. En het zal voor mooi iets opwaarts gebouwd kunnen zijn, maar wel voldoende sprekend in het hoofd, goede halsvorm, of verder wel een correcte bovenlijn, kruis is wel goed gelegen met een goede lengte erin. Beenwerk straalt veel kwaliteit uit, is ook rechtgesteld. De stap is ruim, krachtig en het achterbeen sluit daarbij goed aan. In de draaf daar toont ze veel gedragenheid, lichtvoetig, veel souplesse ook in de draaf, kan makkelijk schakelen. En goed verdienen de eerste premie ook. Eigenaar van harte. Dankjewel, Manuel Kastelein, voor je mooie uiteenzetting met betrekking tot de plaatsen in deze groep. Bij de toekomst van de vakvereniging zou je kunnen zeggen, die hier staat. Twee, dat het eerste premie beloont en derhalve ook gerechtigd deel te nemen vanmiddag aan het kampioenschap voor de jeugd. Twee met een tweede premie en een derde premie. Aan kop dus, zoals gezegd, dieren, daarmee maakt ons lid die stond maar een mooie dubbelslag, want bij de enters stond hij met een dier er bovenaan. En hij herhaalt dat kunststukje hier bij de Twente Media. 140, Bemke van der Legergingen, vader Tieren, uit Hotske van der Legergingen, stermee van Robert. Die stond mij gauw, en bij Wieter van Kippenburg, de bekende merrie van Hendrik Teppinga, tegen Stokker van de Hekstine 503 uit de Marcus Boer. En kunnen zo dadelijk hier in deze week de 4 jaar en oudere Veulboekmerries terecht te weten 145, 146 en 148.
De volgorde met de tweede groep sterrenmeisjes 4 tot en met 6 jaar. 196, 200, 198, 125, 199 en tenslotte 197. Ik herhaal het voor u. 196, 200, 198, 125, 199 en tenslotte 197. En terwijl de groep mooi ontspannen nog even opstaat, geeft dat ook de jury gelegenheid om een paar in ontspanning nog even te zien stappen. En soms is dat nog van invloed, zodat er nog een paar opschuift. En dat wachten we natuurlijk af. We krijgen dan in die noodzakelijk een zeker uiteraard van de jury. En ook hier is natuurlijk een uitnodiging voor de centrale keuring in het geding. En het is aan de inspecteur Jan Hellings zo dadelijk om het verlossende woord te spreken. Goed, de jury is eruit. Jan Hellings, aan jou de eer om het verlossende woord te spreken. Ja, dankjewel. Ik ga het proberen. We beginnen met nummer 197. Paard dat goed ras, het type uitstraalt, veel luxe erop heeft, mooi sprekend hoofdje, op een verticale hals. En de bouw voldoende lange lijnen, royale schouderpartij. Bovenlijn kan die fractie sterker zijn, van een goede rondrichting, een goede lengte in het kruis. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit, maar er mag nog iets meer hardheid in zitten. Fractie samen been, ook iets correctere voorbeenstand, wat we royale hoeven hebben. De stap is voldoende ruim en voldoende takmatig. In de draf mag het wel ruimer passen, maar dan lijkt het toch een beetje hoog grip. Dan hadden we graag meer balans in hier zien. Dus vandaag geen uitnodiging van centrale keuring. Paard nummer 199, paard voedentranstype staat lange hals, fractie verticaal, iets is zwaarder die hals, hoofd en voldoende sprekend. De bouw is hij lang gelijnd, heeft wel wat een helmkruis, ook fractie neerwaarts gebouwd. Beenwerk voldoende kwaliteit, iets homogesteld voorbeen, kon ook iets correcter standen om een voorbeen. De stap is ruimte, is die ruimte in goede takt en souplesse. En eraf lijkt het ook wat op de voorhand lopen en moet hij meer reizen en meer balans tonen. Vandaag ook geen uitnodiging van centrale keuring. Een paard nummer 125, dat is een bijschrijving. Paard dat heel rijk is in de
rastype. Een mooie voorhand heeft, lange hals, een heel edel hoofdje erop. En de bouw evenredig gebouwd is met een goede hoofdrichting. Thuis kan iets meer lengte hebben. Beenwerk is goede hardheid, ook voldoende krijgsgesteld. Stap is ruim en een goede takt. Draf maakt hij wel wat houding, kan hij opwachten naar de buitenposten en kracht vanuit het achterbeen. En de bijhorende dragingsvermogen wordt niet gepaard, maar de draf is ontoereikend voor uitnodiging te krijgen, dus geen uitnodiging. Paard nummer 198 is een lange lijn, royaal gebouwde merrie, hoogbenig. Veel lengte in het lichaam, ook een goede trastype, lange hals, goed gevormd. Beenwerk heeft goede kwaliteit, vaak die stapel in de achterbeen wel rechtgesteld. In het voorbeeld paard als hij mooi ontspannen de stap krijgt hij een goede ruimte en takt erin en ook een goede souplesse. Een draf maakt hij ook een goede houding en voldoende ruimte. Het paard krijgt vandaag uitnodiging om centrale kunnen met de bijhorende eerste premie. Paard nummer 200. Ook een paard dat veel rasuitstraling toont, een luxe opdruk heeft, goed gevormde hals, een sprekend hoofd en de bouw correct gebouwd. Van een lendenpartij fractie sterker zijn. Beenwerk heeft ook goede kwaliteit, iets grof en die gewrichten. Paard dat makkelijk stapt, goed door het lichaam stapt met een goede takt. En eraf ruime passen maakt met veel buigingen in de gewrichten. Mooi opwaarts loopt, dit paard krijgt ook uitnodiging van centrale kunnen, daarbij hoort de eerste premie. Op kop geplaatst nummer 196, een jeugdige, rassige merrie, die veel uitstraling toont en de bouw ook lange lijn dus, ietsjes hellend in het kruis, maar wel daar een goede lengte in heeft. Beenwerk, veel hardheid toont, ook correct gesteld is. Actiesabel binnen in de achterbeen. Paard dat voldoende ruim en actief stapt. En ook zeer goed draaf. Heel lichtvoetig, heel makkelijk draaf, veel balans erin toont. En ook makkelijk kan schakelen. Daar uitnodiging van centrale keuring naar de eerste premie. Eigenaar gefeliciteerd. Dankjewel Jan Hellings voor je duidelijke uiteenzetting met betrekking tot de plaatsing en primering in deze groep. 3 maal oranje, waarvan ik de eerste beide 196 en 200 alvast mag uitnodigen voor de kampioenskeuring vanmiddag. En de drietal dus uitgenodigd voor de centrale keuring. Mooi resultaat van deze tweede groep. Uw applaus voor het kopnummer Rosa van der Hegel, een oude keer Fokker J. Terpstra en Marcel Inge, uitgenodigd bij mevrouw A. Bosma in Zondel. Dan 200 Sietske D. Teun Heuden, Jessemoeder van de combinatie B en C. Dijkstra en Sint-Nicolaas H. En tenslotte 100 meneer Rosa van Vliegen, een dierenmoeder van de familie De Vries in Hindelopen. Gefeliciteerd. Vervolgens in dezezelfde ring 2 met een drietal 7 jaar en oudere sterrenmerries, pagina 54, 202, 203 en 204. En 201 is afgemeld. 7 jaar en oudere sterrenmerries. En vervolgens in die ring na die 3 7-jarige sterrenmerries. Dus de kroonmerries aan de beurt. Ja, toch wel ietsje aan de frisse kant vanmorgen misschien, maar ik heb me laten vertellen dat de zon vandaag nog doorbreekt. Verschil is voor een aantal van u misschien wel, want daarom donderdag moeten we eerder beginnen vanwege een hitplan
7 uur gestart. Dan ook mooi begin van de middag afgesloten met een hele mooie kampioenskeuring bij de Veulens. Die voor deze keer in een iets gewijzigde samenstelling werd opgezet. Deze keer bij elke kampioen, net zoals de meesten, dus tweetal kampioenen als tweetal reservekampioenen, en dat is uitstekend bevallen. Oh, net rammelie. Godverdomme. Op dit moment dus de wielerpaarden terug hier in de groep 3 aan de Burgerweg, 161, 156 en 159. Zet hem eraan. Dan wordt 59 dus doorgewezen naar de koppositie. En dan zie je maar, en ook het goede weer eens een keer, dat zo'n rondstapmoment van een groep in ontspanning toch ook nog best een positief effect kan hebben. En dan horen we uiteraard zo dadelijk bij wonder van inspecteur Corrie Terpstra de uitslag van deze kleine groep. Ja, Henk, dankjewel. De uitslag van de tweede groep driejarigen. Inderdaad een kleine groep. 5 paarden gekeurd. 3 paarden terug voor primering. Nummer 160 hebben we opgenomen in het stamboek zonder premie. Nummer 182 konden we helaas niet opnemen. Deze paarden dus terug voor de primering. Als derde geplaatste nummer 156. Een merrie met een voldoende rasuitstraling die iets langgeleinder mag zijn in de bouw. Ook iets meer jeugdige opdruk mag hebben. Merrie die iets lengte in het voorbeen mist. Wel een merrie met een hele goede schouderpartij. Ook een correcte bovenlijn, is nog iets hellend in het kruis. Het beenwerk is van goede kwaliteit, is ook verder correct gesteld. In de stap was ze eerst iets druk, ook iets dansend. In de groep hebben ze deze groep toch iets langer door laten stappen, ook om de bevestiging in de stap nog te krijgen. De stap is voldoende takmatig, ook voldoende ruim. In draf laat ze een voldoende opwaartse draf zien met heel veel balans en heel veel tact. En mede vanwege deze goede draf wordt ze vandaag ster verklaard met een tweede premie. Dat is prima. Als tweede geplaatste nummer 161, een langgelijnde merrie die voldoende jeugduitstraling heeft, een edelhoofd heeft, ook een lichte hoofd-halsaansluiting met een lange hals, een correcte bovenlijn
Merrie is verder evenredig gebouwd. Ook heeft beschikt over kwalitatief goed beenwerk. De stap is voldoende takmatig en iets nauw in het voorbeen. In de draf maakt ze voldoende ruimte, maar zou in draf nog iets meer lichaamsgebruik mogen tonen. Deze merrie wordt ook sterverklaard met een tweede premie. Dan op kop geplaatst nummer 159, een langgelijnde voldoende jeugdige merrie die ook een goede rasuitstraling heeft, evenredig gebouwd is met vele lengte in de hals. Een correcte bovenlijn, ook een lang iets hellend kruis. Het beenwerk is fijn en droog. In de stap, we hebben ze wat extra lang door laten stappen. In de individuele presentatie vanmorgen had ze toch wat spanning. Ook was iets ongelijk in het voorbeen. Nu in de groep stapt ze toch een stuk beter, dus is daarom ook op kop komen te staan. In de draf laat ze veel ruimte zien. Met een goede techniek in het achterbeen zet het voorbeen ook ruim weg. Voor deze merrie vandaag ook een sterverklaring met een tweede premie. Dank u wel, mevrouw Corrie Terpstra, voor uw duidelijke uitleg bij deze kleine groep die aan alle die de kroon van de twee premiesterpredicaat felicitaties herhalen aan de eigenaar. Op kop dus van de fokkers van het jaar vorig jaar, Vierdag van de Ridderdiek van de familie Duidelijk Hartelijk en Teun Keer Eisen. Dan 161 Prinsje van Oetswaarstader en Johannes Vierdag 4. Uit een Ulrik moeder Marie van Artland voor de fokkereigenaar Frans Rulli in Kimsen. En er stonden 157 Franken van Oosterrij en Wieboud 511 uit Jijtske van Oosterrij van heet Tjalle in 5-4 van mevrouw Langhout Bos in Welsrijk. Volgende groep mag zodat aantreden 163 is aanwezig. Dus 164, 165, 166, 167, 168 en 169.
146 en 145. 148, 146 en 145. Dat is voorlopig de volgorde. Nog even doorstappen, AUB. Juni is eruit, dat betekent dat we gaan bespreken. En 145 wordt opgesteld en dan is het woord aan de inspecteur Manuel Gazzali. Ja, dankjewel. Ja, de uitslag van de rubriek 5, via een oude vleugelboekmedisch, verstandboekopname, voor ons staat nummer 145. Dat is een merk die voldoende evenredig gebouwd is, iets op de voorhand gebouwd is, iets langer voorbeen zou niet meer staan, al voldoende sprekend in het hoofd. De hals veel lengte, wel horizontaal, voldoende sterk in de bovenlijn, kruising in de helm. Beelwerk heeft voldoende kwaliteit, wat ik schreef, groot in het voorbeen, de stap, de stap heel ruim, achterbeen sluit erbij heel goed aan, kan ook makkelijk voor het lichaam stappen. Inderdaad zien we wel voldoende lichtvoetigheid, maar zien we graag achterbeen meer onder de massa geplaatst.
46, Royale Gebouwenmerrie, Groen en Gehoudingstaat, Groene sprekend hoofd, de halsverbinding kan wat lichter zijn. De hals zou ook in zijn totaliteit wat meer lengte kunnen hebben. Een voldoende sterke bovenlijn, kruis is wat hellend, goede lengte. Beenwerk zou iets meer kwaliteit hebben kunnen stralen, wel voldoende royale hoeven. De stap daar kan ze wat meer overtuigen. Als ze eenmaal ontspant, dan is het voldoende takmatig. Er zou wat meer activiteit kunnen tonen. In de draag daar zien we voldoende buiging in het achterbeen. Zal wat meer kunnen reizen in het front. Wat meer schoudervrijheid kunnen hebben. Dus de totaliteit vandaag ook opgenomen met stand en de derde training. En dan op kop, nummer 148. Een langgeleide merrie, royaal gebouwd, positieve rondrichting, voldoende sprekend hoofd, een lange hals die verticaal gesteld is, voldoende sterke bovenlijn, kruis iets helpt, maar wel een goede lengte erin. Beenwerk kan dus de totaliteit wat meer kwaliteit uitstralen, wel voldoende royale hoeven. De stap, als je helemaal ontspant loopt, dan is het voldoende ruim en takmatig. In de draf, daar maakt ze houding. Dan zal het achterbeen wat meer onder de massa geplaatst kunnen worden. We zien een goede rastype, een goede exterieur. Wat deze merrie vandaag ster verklaart met een tweede premie. Nou, toch een mooie uitslag van deze drie paarden. Twee met een derde premie opgenomen in staan. En uit de bekende fokkerij van Jelle Bamba in Nederland. Een sterk met een tweede premie voor Slotje. Een jonge Nane uit een kroon prestatie mee. Triple A-score. Gertjen van Norbert 444. De eigenares is Anneke Schreuder in Schaarstenbrug. Gefeliciteerd. En uiteraard blijdschap alom in het Bambakamp.
En dan spoeden we ons naar ring 2 voor de plaatsing van de 7 jaar en oudere stemmensen. En die zijn al aan het rondstappen. En dan is het interessant om te kijken of ook daar nog weer vragen worden uitgenodigd voor de centrale keuring. En of er wellicht nog eerste tekens van een mededelingen naar het kampioenschap van Nederland bij de oudere mensen. Omhoog. De jury is klaar. En dat betekent dat we gaan luisteren naar inspecteur Jan Hellings voor wat betreft de plaatsing in de primering van deze groep oudere stemmensen. Jan. Ja, dank u wel, Henk. We hebben hier 4 paarden aan de baan. We beginnen met nummer 247, dat is een bijschrijving. Paard dat vloede rastype heeft, een lange hals, dat wordt daarbij. We hadden we graag meer verticaal gesteld gezien. Het hoofd is sprekend, de hoofdnek van de fiets is zwaar. En de bouw is die voldoende lange lijn, we hadden we graag fractie sterker gezien in de bovenlijn. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit voor de wat karakterende voorbeenstand. De stap is die wat hoog ritme, maar wel voldoende ruimte. De draf heeft die ook voldoende ruimte, maar ook kan hem daar graag iets meer op balans zien lopen, iets meer, blijft ook wat in het hoge ritme hangen. We zien de beweging vandaag niet uit de centrale keuring. Nummer 204, werken met veel gasuitstraling, mooi in het hoofdje erop, ook goed gevormde hals, mooi behang, zwarte kleur. De bouw is hier correct gebouwd, goede bovenlijn, schouders is wel iets stijler liggen, heeft ook een goede rondrichting. Beenwerk heeft veel kwaliteit, veel hardheid, ook recht gesteld. De stap is, mist hij wat aan ruimte, heeft hij wel voldoende tact. Een draf maakt hij wel houding, heeft hij veel voorbeen, maar is er toch het dragende achterbeen. Mooie sterberg, maar de beweging en de draf is vandaag niet voldoende van uitnodiging. En paard 202 is een degelijke, sterk gebouwde merrie, over lange lijn, sterke bovenlijn eruit. De rastype is die ook goed, van royale voorhand, hoofd is voldoende sprekend. Beenwerk is wel wat grof, maar wel op een goede kwaliteit. De stap is actief, ook voldoende ruim en voldoende souplesse. De draf maakt die goede houding, sterk achterbeen. Het paard krijgt uitnodiging van de centrale keuring in de eerste beweging.
kop gezet met 203. Ook een paard met goed grastype, lange hals, sprekend hoofd. De hals heeft wel iets onderhals. En de bouw is hier voldoende lange lijn, ietsjes neerwaarts. Beenwerk heeft veel hardheid, ook goede kwaliteit. Rechtgesteld, paard dat makkelijk stapt, gewoon los door het lichaam met veel tact en ruimte erin. En draf ook goede ruimte laat zien met veel kracht uit het achterbeen. Dit paard krijgt eerste premie uitnodiging van Centrale Keuring. Eigenaar gefeliciteerd. Dankjewel Jan Hellings voor je mooie commentaar bij deze kleine groep oudere stermenies. 2 paarden met een eerste premie op kop. Uitnodiging voor de Centrale Keuring en natuurlijk ook een uitnodiging voor het kampioenschap vanmiddag van de oudere mens. 203. Esther van Verwoorden, een jonge Omer 493, uit de Duitse moeder Fokker Klaas Bakker in Verwouden en een eigendom met A&M Immer in Verwouden. Op de tweede plek eindigt met de eerste premie 202 Harmina van de Klaster. En die is van de Hens Julius 4 van 6 uit de Stenderkluber, Fokker Kool en Moos in Kouder en een eigendom bij V. de Groot in Grauw. Gefeliciteerd allemaal. En dan willen we graag de eerste groep kroonmens in deze ring 2. Die vindt u op pagina 55, te beginnen met 205 tot en met 212. Kroonmens naar de voorstelling.
zou ik wel zeggen. Dat is ook. Ja, Dus die wordt... ik hier niks. Lekker op man. Of alleen op stand doen, dat weet ik ook niet. Dat doe ik best verstandig. Misschien met Yves even onder training of zo het auto. Ja, ik net zo. Vaak het zelf en meer dan zo. Vaak het zelf maak je heute lang zo. Niet de vliegvis. Oh, doe dan maar. Zo zijn we ook wel. Oh. Nou, wil je er wel niet? Zo weet het. Dat is waar. Dat jij dan nog wel een keer.
groep 3 jaar 169, 164, 237, 162, 120 en 167. Ik zeg nog een keer voor u 169, 164, 237, 162, 120 en tenslotte 167. Dat is op dit moment de volgorde. Jury is eruit. Het woord is aan mevrouw Corrie Terpstra. De uitslag van rubriek 6C, een hele grote groep. Deze merries zijn terug voor de primering. 6 stuks. Nummer 168 hebben we opgenomen in het stamboek zonder premie. En nummer 165 is stopgezet vanwege onregelmatigheid. Dan komen we terug bij deze paarden. Ze zijn allemaal premiewaardig. Op de 6e plek nummer 167. Sorry, een merrie die iets lang gelijnder in de bouw mag zijn, ook iets neerwaarts gebouwd is. Wel een merrie met een goede rasuitstraling, een verticale hals, ook verder correct in de bovenlijn, wel iets hellend in het kruis. Merrie mag iets meer voorbeenlengte tonen. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit met royale hoeven. In de stap maakt ze voldoende ruimte, maar zou iets gehaast in de pas. Moet de pas iets beter afmaken, mag ook het voorbeen iets ruimer wegzetten. In draf maakt ze voldoende ruimte, maar blijft erbij iets op de voorhand lopen. Zou ook iets krachtiger in het achterbeen mogen doortreden. Deze merrie wordt vandaag opgenomen met een 3e premie. Dan op de 5e plek nummer 120. Een
Voldoende jeugdige, langgelijnde merrie die iets edeler in de rasuitstraling mag zijn, iets meer expressie in het hoofd mag hebben. Wel beschikt over een lichte hoofd-halsaansluiting, ook voldoende lengte in de hals heeft. Een correcte schouder, ook een voldoende bovenlijn met voldoende lengte in het voorbeen. Het beenwerk is droog, maar is sabelbenig in het achterbeen. Is ook iets weekgekoot in het voorbeen. Merrie beschikt wel over hele royale hoeven. Het is een merrie die zich in de beweging wel weer opwaardeert met een ruime stap. Die misschien iets meer buiging in het achterbeen mag laten zien. In draf laat ze goed gebruik van het achterbeen zien. Draaft ook met een goede balans. Deze merrie wordt vandaag ook opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Dan nummer 162. Merrie die iets de jeugdige opdruk mist. Wel een merrie met voldoende ras. Zou iets lichter in de hoofd-halsaansluiting mogen zijn. Wel met een verticale hals. Merrie met een hele royale schouderpartij. Ook een correcte bovenlijn. Is nog iets hellend in het kruis. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit. Ook correct gesteld. In stappen is er nog iets kort. Zou het voorbeen iets ruimer mogen wegzetten. Maar stapt wel met voldoende tact. Is ook correct in de bewegingsafloop in het voorbeen. In draf laat ze een opwaartse draf zien met voldoende draging in het achterbeen. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek en ster verklaard met een 2e premie. Dan 237. Een voldoende jeugdige merrie, ook voldoende lang gelijnd met veel rasuitstraling, een edel hoofd, veel lengte in de hals, een correcte schouderligging, ook correct in de bovenlijn, met een voldoende lang kruis. Merrie beschikt over een fijn en hard beenwerk, zou iets royaler in de hoeven mogen zijn. De stap is voldoende ruim, ook voldoende taktmatig, maar zou iets meer souplesse en lichaamsgebruik in de stap mogen laten zien. De draf is functioneel, met een goede buiging in het achterbeen, ook lichtvoetig. Deze merrie wordt vandaag ook ster verklaard met een 2e premie. Dan nummer 164. Een jeugdige, langgelijnde merrie die bijna horizontaal gebouwd is. Een lichte hoofd-halsaansluiting heeft, ook voldoende lengte in de hals. Een schuine schouderligging is sterk in de bovenlijn. Heeft ook voldoende lengte in het voorbeen. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit, maar weer iets sabelbenig in het achterbeen. De stap is taktmatig en voldoende ruimte. Zou iets meer buiging in het achterbeen nog mogen laten zien. In de draf maakt ze voldoende ruimte, maar draaft nog iets met een hoog ritme. Zou iets meer balans daarin mogen laten zien. Zet het voorbeen wel mooi ruim weg. Deze wordt vandaag ook ster verklaard met een 2e premie. En op kop in deze rubriek nummer 169. Een jeugdige merrie met heel veel rasuitstraling, een edel hoofd. Mooi in het front met een verticale hals. Merrie beschikt over een hele goede schouderligging, ook veel lengte in de schouder, een correcte bovenlijn en voldoende lang kruis. Het beenwerk is fijn, ook hard en droog. In de stap laat ze een taktmatige stap zien. Zou nog wel iets meer ruimte in de pas mogen laten zien. Ook iets meer losgelatenheid mogen laten zien. Maar verder correct in de takt. In de draf laat ze een draf zien met heel veel souplesse. En een goed zweefmoment kan daarin ook schakelen. Deze merrie wordt vandaag stamboekster met het 1e premie.
Gefeliciteerd met het resultaat. Mooi resultaat van deze groep. 4 strijdpredikanten waarvan 1 met de eerste premie van de toegekend van 169 van de kampioenskeuring verwachten we deze terug. Dat betreft 169. Daarvan de Vereniging Extra in eigen krijgen. Oud-inspecteur Boersman. Gefeliciteerd derhalve. Ja, dan moet je op 3 plekken tegelijk zijn, dat valt niet mee. Maar we spoelen ons naar de overkant waar men ook al staat te wachten. En ook hier in de 3 zijn we toe aan het bespreken en stonden ze al op mij te wachten. Enige strafpunten toegedeeld gekregen van Frans Smits, ons leerlid. Het woord is aan Manuel Gassel. Excuus. Ja, we zijn inderdaad aan de uitslag van rubriek 7. We hebben voor ons staan in 186. Voldoende lange lijnenmerrie. Spreken in de hoofdzakken, te licht over halsverbinding kan hebben. Dan een voldoende verticale en lange hals. En dan een werk de bovenlijn heeft. Kruis zou het in de helft kunnen zijn. Beheerwerk zeker voldoende kwaliteit, dus zowel voor als achter het weekkoot. Voldoende orgaanloven. De stap is wel voldoende ruim en makkelijk door het lichaam. Laten we een goede takt zien. In de draft maakt ze een goede houding met voldoende gedragenheid. We zien kwaliteit 1, vandaag een derde premie. Aan 248, een bijschrijver. Lange kleine merrie ook, die een goede halsvorm heeft. Voldoende sprekend hoofd. De hals heeft veel lengte, of voldoende verticaal gesteld. Een correcte bovenlijn, iets strak op de lendenen. Kruis zouden we graag midden hellend zien. Beenwerk voldoende kwaliteit. Het achterbeen wel wat recht gesteld. In de stap, daar zouden ze wat meer kunnen overtuigen, wat meer ruimte in de vorming kunnen maken. Het achterbeen ook wat krachtiger en wat meer buiging kunnen laten zien. In de draf toont ze voldoende zweefmoment, zodat het achterbeen iets meer onder de massa kunnen plaatsen. Krijgt het namelijk een derde premie. Waarmee die voldoende in verhouding staat, wat het mooi opwaarts gebouwd zou kunnen zijn, voldoende sprekend in het hoofd, hals heeft lengte, verticaal gesteld, bovenlijn zou iets sterker kunnen zijn, het kruis is hellend, wel een goede lengte in het kruis, beenwerk staat voldoende kwaliteit uit, zou alleen wat minder goed kunnen zijn in het achterbeen. De stap is voldoende ruim en takmatig, ik zou het graag zien met een wat krachtige stap, en de draf dat blijft wel op de voorhand. Mag er bij meer onder de massa geplaatst worden. Toch wel wat voldoende houding daarin. Vandaag ook de derde premie. Aan nummer 189. Een evenredig gebouwde merrie die ook iets opwaarts gebouwd kan zijn. Voldoende sprekend in het hoofd, iets zwaarder op halsverbinding, al veel lengte in de hals. Goede bovenlijn, kruis is wat helft met voldoende lengte. Beenwerk voldoende kwaliteit. Stap is voldoende ruim en takmatig. Ik zou het zien dat ze wat krachtig is stap. In de draf en
gehaald, wel voldoende buiging in het achterbeen, krijgt vandaag ook een derde premie. En dan nummer 185. Evenredig gebouwde merrie die lang gelijnd is. Een sprekend hoofd heeft, iets zwaarder over halsbending, wel een voldoende lange hals, een sterke bovenlijn, iets te breed op de lendenen. Het kruis heeft een goede ligging met veel lengte. Beenwerk met een goede kwaliteit is op recht gesteld. In de stap daar is het voldoende takmatig. Sluit ook, het achterbeen sluit daarbij goed aan. In draf daar zien we voldoende gebuiging in de gewrichten. Toont voldoende gedragenheid, zou voor een mooi iets meer souplesse kunnen tonen. Maar overal goed exterieur, goed rastype. Dus de merrie wordt vandaag sterk verklaard met een tweede premie. Ja, en dan nummer 187 op kop in deze rubriek. Ook een lange merrie die veel statuur heeft. Die ook een goede halsvorm heeft, sprekend hoofd, een lange verticale hals met een voldoende sterke bovenlijn. Kruis heeft wel lengte, maar is wel wat hellend. Beenwerk zou iets meer kwaliteit kunnen stralen, maar het heeft wel, is wel voldoende recht gesteld. De stap is ruim en ook voldoende takmatig. In de maakt ze een goede houding, is een voldoende ruimte in het voorbeen. Het toont ook een voldoende gedragenheid in de draf. Ook deze merrie vandaag sterk met een tweede premie. Eigenaren van harte. Dankjewel, Manuel Rasteling, voor je uiteenzetting met betrekking tot de primering van deze groep. Stamboekmeester 2 dus gepromoveerd naar het sterpredicaat. Dan komt Zwaan van de Regering, catalogus nummer 187, van de Rikscultron 502, uit de stersportpreferentement Jouwke van de Regering. De Zwarte Volker van Fokkereigenaar Tieskop en Gauw. En vervolgens ook felicitaties voor 185, Cindy van de Middelzee, een jongen Jouwe 485 uit Richt van de Middelzee, de sterdochter van Wilster 473. Fokkereigenaar in de combinatie de Boer Boersma en S.A. Flapper en J. Klaster in Nijland. Gefeliciteerd. En ja, Kies Volkman heeft wel een heel succesvolle morgen hier in Ring 3. Als eerste toppositie bij de Hentes, toen bij de Twente en nu staat hij weer bovenaan met een stemmerrie met een tweede premie. Gefeliciteerd. En dan de aangegeven ruim van Anne Okkema, Kees, die is nu aan de beurt. En dan hebben we die meest dwarrige merrie uit het sportgebied. En dan spoed ik mij weer naar de overzijde, naar de kroonmerries, waar we zo dadelijk toe zijn aan de toelichting van Jan Hellings.
ook in ten opzichte van de andere verenigingen voor Ronnie bij de Kroonmens is de groep 212, 206, 209, 208, 205 en 207. Ik herhaal. 212, 206, 209, 208, 205 en 207. Zo loopt het op dit moment rond. En ook hier natuurlijk de spanning van de doorverwijzing naar de CK, maar met name in deze groep. Veelal op centrale deur ook de voorlopig naar de definitieve modellen worden gekozen. Hier staat heel wat op het spel. En dat levert ook weer strakke gezichten en spanning langs de kant op. En natuurlijk, welke twee worden uitverkoren om van weer mee te strijden voor het kampioenschap. Predicaat, dat in het leven groep om de betere stemmenst te onderscheiden. En ook daaruit als een soort tweetrijder te functioneren richting de modellen. Jan Hennings, het woord is aan jou. Ja, dankjewel. Ik ben hier de grondleiding, beginnen met nummer 207. Waar dat goed een transtype staat, bij alle voorhand heeft, dan wat zware hals. De bouw lange lijnen, bij alle soorten partijen. Iets is hellend in het kruis. De beenwerk heeft goede hardheid. Recht in het achterbeen, goede rechtgesteld in de voorbenen. De stap is actief, maar er graag iets meer ruimte gezien. De ras heeft ook sterk van achteruit, daar had het ook graag iets meer in zijn reizen naar voorhand, iets aan zijn inklimmen. Dus vandaag in uitnodiging voor de centrale keuze. En dan 205. Voor een paard dat goed in het rastype staat, bij alle voorhand, ietsjes lang hoofd. De bouw wel lange lijn, we hadden hem graag wat sterker gezien in de middenhand. Beenwerk heeft goede hardheid, ook iets royaler hoeken hebben. De stap is wel actief, we hadden hem graag op de eerste plaats gezien, meer ruimte. Terwijl je naar de ras heeft, wat hoog met een lange hoek gebruikt van het achterbeen. En de voet zo weer, dat we hadden graag meer over de rug gegaan, nog iets meer balans. Dus die uitnodiging van de centrale keuze. Die goed in het rastype staat, veel statuur toont, een lange hals, wel wat zwaar die hals, de bouw voldoende evenredig gebouwd is, we hadden hem graag iets hoogbeniger gezien. Kwaliteit van beenwerk is voldoende. De stap is die goede ruimte, goede tak, en de drachten mag je ook wel ruimte, maar het blijft nog wel van voorhand, dus voldoende linksvoetig en voldoende kracht, maar we vandaag ook geen uitnodiging als centrale keuze. Paard nummer 209, paard dat veel rasuitstraling toont, royale lange hals op heeft, mooi evenredig gebouwd, op een goede bovenlijner en beenwerk heeft is correct gesteld, ook een voldoende hardheid, de stap is actief en een voldoende ruimte en ook een goede tak erin, en de drafmaat die op voldoende houding en goede ruimte past en voldoende balans, de paard krijgt vandaag een uitnodiging centrale keuze in deze plek. Nummer 206 is een lange lijn, een sterke merrie, een sterke bovenlijn, veel lijn in het kruis, ook goed in het rastype staan, veel stroom erin, iets te zware hals. Beenwerk heeft goede kwaliteit, ook voldoende rechtgesteld, iets gros in de afwerking. Paard dat makkelijk stapt, heel ruim, heel veel tak erin toont, dat verplessen. Een draf een goede houding maakt, voldoende leegvoetig is, ietsjes traag in het achterbeen, maar wel een uitnodiging voor de centrale keuze met de eerste been. Dan op
op de plaats nummer 212. Een paard met luxe opdruk, veel raasuitstraling, mooie regale voorhand, mooi edel hoofdje erop. Ook de bouw correct gebouwd is, goede bovenlijn erin. Beenwerk, goede hardheid, toch wel wat karakter in de achterbeentstanden. De stap heeft die voldoende ruimte en tact. Het paard kwam eerst goed drafhouden, daarom op met goede houding. Veel balans en goed achterbeen gebruikt. Mooie relax uit het voorbeen, uitnodigd de centrale beheerlijk en eerste premie. Eigenaar gefeliciteerd. Nou, een prachtig resultaat derhalve in deze groep Kroonmees. 3 maal oranje, 3 uitnodigingen voor de centrale keuring. Helaas slechts 2 uitnodigingen voor de kampioenskeuring. Voor de 1A en 1B plaatsen. Op 1A Grietje Geertje van Lies brons van kampioenshengst Johannes 484. Sport, elite en preferent en triple A. De moeder Genke van Lies brons, een sterpreferent Mary van Schalke. Klokkeneigenaar mevrouw Jeroens Rukela in Hichten. En op 1B Amber R.S. van Koppentwel. De vader is Alwin 469. Uit de brandersmoeder Wiske R.S. van Koppentwel. Klokkeneigenaar in combinatie Sla, Emilia en Openhuizen. En tenslotte Fleur ook, catalogus 209. Van de hengst Marcus 491 uit de Jissemoeder. Klokkeneigenaren combinatie B en B. Ozingheimer, Sint-Nicolsheim in eigendom bij Christina Dijkstra. Volgende groep Kroonmees aan de beurt. Hier in de ringweg 210 tot en met 216. De PV40 heeft het woord aan Manuel Gasser. Ja, inderdaad. We zijn bezig met de Keurboek ruime verstandelijke opname. Ik heb hem nu voor me staan in 242. Alleen ik denk dat hij bij jullie in de catalogus staat als 234. Even voor de duidelijkheid. Ja, ze ruim met veel statuur, veel front, veel behang, een goede halsvorm, met een schuinschouder. Sprekend hoofd met een voldoende sterke bovenlijn, goed gelegen kruis met veel lengte. Ook voldoende rechtgesteld in het beenwerk met een goede kwaliteit. De stap is voldoende ruim, ook voldoende takmatig. In de draft draaft hij in een heel rustig tempo. Draaft hij met veel balans, met veel gedragen. Hij kan makkelijk schakelen. Deze ruim wordt vandaag opgenomen in de stand, sterk verklaard met de eerste premie. Ja, dat klopt. In de catalogus staat hij als. In de catalogus staat hij in 234 Kees Akka. Vader is Schalke 3 de Geulen. Uit een Wikke 404 moeder, Fokker P. En PEN van Gieten in Geffen in eigendom bij Anne Okkema in Brunsum. En hij wordt voorgemaakt door de man die de kampioen is geworden in de tweespan en in de vierspan. Jelte Hoekstra. Een eerste premie en een stempredicaat. Wat wil een mens nog meer? Een paard dat lekker kan bewegen, nou dat kan niet. Een sportpaard in optima forma.
zijn we in rubriek 3 aanbeland en opnieuw ook in week nummer 3. Het betreft de verkiezing van de meest duurzame vakmiddel van de vakvereniging. Er is een extra prijs beschikbaar gesteld door de familie van beide Sien Walinga, oude veetransporteur en met name van bekendheid zijn jaren met de familie Schuurmans met een onvergetelijke duifje en netje van Franke Schuurmans. En die familie Walinga die heeft dus een extra prijs beschikbaar voor deze verkiezing van de meest duurzame middel. Zes paarden uitgegeven voor die verkiezing. En we gaan zien wie die titel in de wacht weet te steken. In deze rubriek de meest belovende vakwerken van de vakvereniging. En dat is mogelijk wordt dat door de dierenarts in Gastelon, de stal van de Kardie. Was of rokersveetje of iets zonder internet. Of rokersveetje of iets zonder internet. Dan was gewoon een kaartje indrukken. En het gaat natuurlijk daarbij met name over de duurzaamheid, over hoe goed heeft zo'n mens zich bewaard. Hoe ligt het met de bouwcontroleleeftijd, met het beenwerk en natuurlijk ook totaalbeeld en de stap en de draf. Er is ook nog een deken beschikbaar, dienstverzekering de eendracht. En die staat dan garant voor goed verzekeringswerk van meer dan 100 jaar. De uitslag van de 174. Een langgeleide netting met voldoende rasuitstraling die iets eerder in het hoofd mag zijn. Dat een verticale hals heeft, ook een goede schouderligging met voldoende bovenlijn. Netting is erg hard in het kruis. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit, maar is erg sabelbenen in het achterbeen. In de stap is erg kort en gehaast, mist dan zo nu en dan ook de takt. Is wel correct in de bewegingsafloop van het voorbeen. In draf zien we eigenlijk hetzelfde beeld als in de stap. Een draf die voldoende ruim is, maar toch ook de takt mist. We gaan dat vandaag opnemen in het vangboek zonder premie.
1921 bij de eerste Rotterdam Mening. Comedy Bol of Comedy van 1920 en van 1930. Een mededeling bestemd voor deelnemers aan het middagprogramma, specifiek voor de straataanrijders. We lopen achter het schema, dus houden we rekening met dat de aanvangstijd van het middagprogramma iets langer zal worden vastgesteld. Duidelijker wordt u het geef nog tijd aan wanneer we met het middagprogramma willen beginnen. Ja, als goed is. Ja? Dat zei je, zo'n ouderwetse klapbed. Is die nooit? Ja. Ja, dan weet je wel weer staan aan kwijt. Ja. Komt bed mooi mee, ja. Ja. Dat kind die, hè? Die zit in de beveiliging en alles. Die geeft je gewoon een caddy op een bus om een matras achterin te flikken. Ja, zo ja. Wat hier nog de oorshut, ik moet bed uit. Rood zaken. Voor mij is het al hier hetzelfde. Ja, dat, als je er niks van hebt, dan snap ik het. Hij zei, ik vind het best leuk om een keer te zien. Als je verschil, als er echt een liedje blijft, dan zie je het verschil. Ik zit er ook met zijn borden, ik heb me er ook nog nooit even goed. Nee, maar die shirt is wat langer is, wat langer en de oren zijn wat breder. Exterieur, maar die erbij. Maar dit is heel ooit belangrijk. Het zweefmoment. Hij die trekt mensen. Een zweven is een asje, hè? Ja. Dat is, ja. Oh, dit is vervangen.
op een hemel. Dus dan ried ik wel bij later even klaar. Dan kan ik bij hun Het van loopt helpen. tegen het middaguur en natuurlijk kunt u hier en daar zeker Die met had de die jongen, kampioen die had een keer naar die beneden kampioen. zetten. Ja, En dan er komt is Er zit helemaal geen vak in. terecht voor een hapje net, en hè? een drankje. Dat wie gewoon toevalstreffen, dat is een Hij, goed dat, vak. die bok zelf, die deur woord, die is heel Voor het goed. Ja, versterken met Er Merkel. zit geen vak de in. inwendige mens. Helemaal geen goede aankomen in van. Bij de firma Biersma. Dus hij dat En die elementen serie, die die catering. beste En voetballer, die, uiteraard ja, weet je de wat, die, mensen van de die zal dat nooit doen. manege. En de Ook nog een aanvoering groep van mensen, Jannie. daar zit geen En vak in. Jannie. En dat bleek ik wel, daar kwamen helemaal geen goede aankomen in. Maar dat is ook die zitten altijd met de jury om te pakken. Ah, Dat ben je voor die. dat is jammer. Dat is namen, hè? Chardon. Ja. Als je zien Onke, die riet helemaal die grote, die 15 meter hinders waar. Oh, ja, ja, ja. Dat is zien. Dat is die nog. Ah, dat is wel mooi, hè? Ik ben wel heen geweest. Ja. Ja, maar je moet het wel op een eerlijke manier, man. En je kunt net alleen van je naam hebben. De hinders wat het hier maakt. Dat is zo'n scherpstreek of zo, hè? Ja, maar het is net zo zijn. Maar de wiese krijgt ik eentje en die hier gewoon zo'n snelle, lange kop. Ja, Ze zien er net uit. die kop die zit heel verschillend. Ja. Maar dat zei de jury ik. Ah, het is net echt een krachtige gevoel. Nee, hè? Nou, nee. Maar het wordt wel weer meer de ouderwetse fiets, het idee. Op een gegeven moment waren het al die stukken smelle, linige dingetjes. Ja. En nou mooi ze weer vak om. Ja, weer goede yield. Ja. Goede Ja, maar ja, het is nog een werkhinder, no? Ja. Dus dan mag ze net een... Saars vroeger. Best net Nee. niet, hè? Daar krijg ik nooit weer in Rome, want dat is er net meer. Want ik als weer is hinder van bedoeld, we broeken weer het voor. Zou je het eruit te zien, net dan? Dat is correct zoals als Priska of Doegenhessen, die staan zo snel maken. Het zit er ons net uit. Nee. Dat is zeker ook hier nooit wel aardig. Die gaan hier heen op uur voor hierbij. Ja. Maar dat is wel zo net zo in de zevende. En dan heet ik het maar makkelijk. Ja, dus 2 en 3. Maar hij zou je net speciaal vinden. Maar deze even al aan geleden, deze Ja, rubriek, nou, daar komt hij van nu. ja. En dan beloof wij er niet. Nee, dan ga ik in, want dat heb ik zo. Ik vind toch heel wat dat deze die de hele maand iets zo rustig zit. Men meer dan ik nog niet. Ja. Dan beloof je maar daar in race zien hadden zitten. Ja. Bijna rensen. Hoeveel size krijgt hun hinder congress? Ja. Ja? Dat is geen last van. Nee, dat is niet te koud. Nee, dat is niet te koud. Dat is zijn beste hum. Hij is hier al, dus dat is al... En hij klaagt nog. Ja, we hebben onze best leeft. Nee? Oh, dan ben je maar een verkeerde foto bij staat. Ik vind hier eigenlijk gewoon helemaal niks aan, hè, Renze? Ja. Renze zal nooit een hinder meer van brengen, denk ik. Nee, die bij je zet, hè, dus dan zet ik die op de Priska. En het is alles maar wel wel best, hè? En dat was ook vinden? Ja. Oh, mij. Hij had toen hij, ja, niet een strijfjouwling. Toen riep hij zelf nog wel eens. Nou? Wel het meest makke hinder van school, hè? Maar zo, zit hij daar weer op helden, hè? Ja. Die weer brood. Nee, ik denk dat ik hem het helemaal, maar die boeien zijn goed uitsliepen. Dit duurt de hele dag nog, mensen. Ik denk een half uur hebben ze. Maar er zijn Freedie of Janne zijn een paar dagen daar een keer maar. Dus dat is zin, want die gaat ze daar voor mij goed is. Dat is ook al eens goed die je bos volle boot van, hè? Waar dat
zij dat graag wilden, maar het zit wel. En als ze daarna nog een ooropleiding doet, prima, maar ik mag net achteraf heer van hier maar. Ja, dan laat ze hem een keer opbellen. Je Ja. kunt ze nummer doen. En dan een vreemde nummer, maar ik maak soms 100 keer bellen. Ja, ik zei, ik kan beter bellen dan als du dat. Ja, we hebben een vreemde telefoon. Maar echt iets hard moeilijk. Maar dat nummer hier, hoe hij net. Die belt, die gaat bellen. Direct opnemen. Ja, dan is het misschien verkeerd natuurlijk. Ja. Ja, dat is wat blij. Ja, die jongens hebben ik zo schrikkelijk door. Nou, ik zeg nog, de krijg ik van voorbrengen. Die ken ik niet later. Ja. Die mensen. Die trouwde al echt. Ja. Maar die, hij zei, ik is allemaal 4 maanden ben je in Denemarken. Ik kom een keer de keuring. Ja. Ja, hij is gewoon meestal kwam hij is vrouw mooi hen. En dat leiden ze mee. Ja. En voor jou voorbrengers. Ja, dat zeg ik dan het meest kwaad. Die nog zo uit ook voorbrengers. Ja, ze hebben gewoon honderd maar, ja. Want hij heeft deze... een pleet bijkaart Heeft hij deze 2 trucks in aan wij? Want dat is net het enige wat hij wist. Het zijn al 12 in die grote trucks. Ja, maar we winnen. Hij is die steen en... Nee, daarom zou ik zo hij die hier in. Dat is ja, maar hierin die schaap is hier. Ja. Dat ben ik niet in draaien. Hier iedere soort in. Die heb ik wel in. Dus dat ben ik natuurlijk braaks. Ja, maar dat zegt zo die maar hè dan. Want die grutten zullen dan wel in Denemarken. Ja, dat ken ik best. Ja, die daar zit. Want hier die mooie parcours wel nog. De voor beloop niet. Ja. Hij heeft nooit een eigen. Ja, die oren heb ik nog. En toen hier deze combinatie erin bij staan. 105. Marieke, zijn vrouw zie je. 71. Juist. 172. 240. Oh, en hun dochter dat ik steeds meer. Ja. 174. 175. Die is van Bikker dan mooi. 72. Kerk van zien hoor, dat praat ik niet. Dat is mooi. Die is een keuring op de Schelling. En die jongen die kon, dat hing er iets allemaal alles. Die intentie en dat water, er begon er water in en dit hing er overheen. En hij flikkert om. En ik zie hem hier al bij En ja, die hebben moeten tegen worden. En die is maar alle auto weg. Ja, hij is lekker. En die jongens wie je kneus en weet ik. Ja, en hij is wel weer op het hinderdraad. Dat piekeren dat dan. Ja. Ja, maar het kan al je trek mogelijk in. Ja. Ik zie, krijgt ik in, die helden ze eruit. En ik begin te stijgen terwijl je er heel uitkomt. Nou, dan zit er een vast. Ja. Want dan komen ze vanuit een hichting nog weer maar naar beneden. Deze bok, je weet, zo'n 800 kilo. Ja. Dat was het met je. In die zin is nog beter een koolhes soms. Die weet je dat weet. Die kitter, die hebben wel eruit uitleggen, hè? Ja. En ze staan nou al hier op Iersens, toch? Ja. Maar die helium er altijd al als we bij je thuis komen? Ja. Nou, die gaan ze zelf weer Ja. los, hè? We hebben wel eens een enkel keer dat... Nou, als de hoefsmid dan toch komt, dan... En dan als we ja. zelf Oh, je hebt los zo. schik maken. Even een kniep aan. Maar in principe komen ze op Iersens weer thuis? Ja. Dat wist ik wel bijna goed. Ja. Met meer... Ja, want dat hier Janne is bij. Daarom heeft me niks met de Iersens de eerste keer. Niet zo naar de zonne van Jil, want die heeft een diep nooit meer. Nee. En dat kost gewoon op je. Ja. Oh ja. Ah, daar is er nog nooit weer stilstaan, hè? Ik meen dat het verse probekraven doen. Die komt zo te lager in hier. Ja, die heb ik laatst keer erop. Oh, hij is niet erop. Ja, ja, want toen wie is ons alles uit toen kappen. Ja. Toen had hij... €40 per ieder, hè? Gewoon aan de kamer. Ja, en als er nou hier zijn, dan weet je... Maar je doet het niet te door. Ja, dat kost het te veel. Die horen, die van Renzi, die dat er dan ook altijd... Ja. Ja, dat liet ze dingetje. Ja. En toen hadden we een keer, toen ging zijn hand gehad, want toen kwam de veearts om, ik nog wel. Want wij het navelbreuk super ver. Ja. En die moest nog een PRN geloof. En daar moest nog niet meer heen, maar die is die mooie meid die longen bij die trein mooi. Ik weet wel dat het gebeurt. Ja. Dus toen, en ik die stuurde krijg tegen elkaar om heen te zien. En hij zei, nou, net dan die komt van de
wel goede wagens. Nou, dat is een heel compliment voor mij. Voor de rest ook een grote Natuurlijk mag je in jouw telefoon. aangifte voor de aangespannen rubrieken. De finale voor de beste renpaard staat nog op de rol. Zodat u ook vanmiddag een heel aantrekkelijk programma kunt meemaken. Oh ja, hoeveel? 1%. Nou, dan heb je zo meteen dus ook geen internet meer voor mij. Dat was Robert vreetje om zijn hals spat. En ik zie dat Oh, ik denk, neem mijn telefoon mooi en ik switch mooi, maar dat zie ik wel nou op. alweer een aanslag heeft. En dat betekent dat we naar haar gaan luisteren voor wat betreft de uitslag van deze rubriek. Corrie, jou het woord. Ja, de uitslag van rubriek 6D. Zes paarden. Doet hij het nou? Ja, 6 paarden gekeurd in deze rubriek. 5 terug voor primering. Nummer 174 hebben we opgenomen in het stamboek zonder premie. En dan beginnen we met de paarden die een... Doet hij het wel? Ja. Oké. Hier even proberen, ja. Als 5e geplaatst nummer 240. Een grootramige merrie die voldoende rasuitstraling heeft. Heel veel lengte in de hals heeft, maar iets verticaler in de hals mag zijn. Correct is in de bovenlijn. Merrie zou in een totaalbeeld iets opwaartser gebouwd mogen zijn. Ja, weer niet denk ik. Merrie zou in totaalbeeld iets opwaartser gebouwd mogen zijn. De stap is voldoende ruim. Het zou iets krachtiger mogen zijn, ook iets meer regelmaat mogen laten zien. Draf maakt ze wel veel ruimte, ook veel buiging in het achterbeen. Maar zou daarbij nog iets meer de balans ook mogen pakken. Vanwege de beperktheid in de stap en de goede draf krijgt deze merrie vandaag een 3e premie. Dan nummer 172, een merrie met voldoende rasuitstraling die iets neerwaarts gebouwd is. Die ook iets meer lengte in het voorbeen mag tonen. Wel met een voldoende bovenlijn, ook voldoende lengte in het kruis. Merrie beschikt over droog beenwerk, ook verder correct gesteld met royale hoeven. In de stap blijft ze erg kort in de pas. Zou meer mogen doortreden met het achterbeen, ook meer buiging in het achterbeen mogen laten zien. Iets toontredend in de bewegingsafloop. In de draf maakt ze voldoende ruimte, ook voldoende buiging in het achterbeen. Zou nog iets opwaartser mogen draven. Ook voor deze merrie vandaag een opname stamboek met 3e premie. Deze hadden we er niet bij. Even check. Nummer 171, een jeugdige merrie met een goede rasuitstraling. Verticale hals, een goede schouderligging, ook voldoende correct in de bovenlijn. Zou in de kruislengte iets meer lengte mogen hebben. Wel heel fijn en droog beenwerk. In de stap laat voldoende ruimte zien, maar zou daar meer regelmaat mogen laten zien. Dus op sommige momenten toch iets kort lang. De draf is voldoende ruim, maar zou ze toch nog iets meer kracht mogen laten zien vanuit het achterbeen. Vanwege de toch beperktheid in de stap voor deze merrie een opname in het stamboek met een 3e premie. Als tweede geplaatste nummer 175, een rassige merrie met veel front, een edelhoofd die in de totale
bouw iets meer jeugd mag uitstralen. Wel met een verticale hals, ook een goede bovenlijn en voldoende lengte in het kruis. Het beenwerk is droog met hele royale hoeven. Heeft ook een correcte hoek in het achterbeen. De stap maakt voldoende ruimte en ook voldoende buiging in het achterbeen. In de draf blijft ze iets op de voorhand lopen, maar heeft daar wel veel ruimte en veel buiging in het achterbeen. Zou nog iets meer lichaamsgebruik mogen laten zien, maar verder wel een hele correcte draf. Deze merrie wordt vandaag stamboekster met een tweede premie. En op kop geplaatst in deze rubriek nummer 173. Een hele grootramige, langgelijnde merrie met heel veel statuur. Is horizontaal gebouwd met heel veel front. Heeft een hele mooie schouderligging, ook een correcte bovenlijn, iets strakke belendenen. Voldoende lengte in het kruis. Merrie beschikt ook over correct beenwerk, voldoende droog, lang gekoten en royale hoeven. In de stap maakt ze voldoende ruimte, ook voldoende takt en voldoende buiging. In de draf laat ze veel ruimte zien met een opwaartse beweging. En mede vanwege de correcte bouw en de goede rasuitstraling. Vandaag stamboekster met een eerste premie. Gefeliciteerd. Dat was uitslag van deze groep 3-jarigen, de laatste groep zo dadelijk aan de beurt. Isabelle, hij is onwest. 73. Theara van Riensk en Willem aan de race. Johannes 484, sport, elite en preferent te Lippelaar. Verstandig mensen is hier zouden. De moeder, Ietske van de Bies. Moeder zou Bartel 472, voorkrijgen naar de Wallen, hier Siesling te Kerken. En natuurlijk een tweede premie voor 175. En uiteraard een sterpremie voor Burgwaardersmans, Sterrebos, een Iemenmaal Marcus van HP, Haarlem en HRG, Beulingen en Haarlem. Voelen we ons naar de overkant waar de kronen in dat staan te wachten. Zeg even roem te maken? Of lukt dat samen? Je hebt nog bellen. Ja, nou komt hij zo, Robert. Waar we wachten. Waar we wachten de laatste. De laatste. Ja, de laatste van haar. Oké. En dan geef ik met de hartstikke het woord aan Jan Helmens voor de bespreking van de tweede groep Kroonwens. Ja, Deze dankjewel. monster. Tweede groep Kroonwens. We beginnen met nummer 215. Monster. Hij Waar komt dat zeker goed in draftype staat. Ook lange lijnen in de bouw. Veel hardheid eruit door. Goed meewerkt de onderfractie samen met achterbeen. Waar dat de ontspanning moet vinden in de stap. En dan, als je die ontspanning vindt, dan krijg je een voldoende ruimte en factor in. Een drafvertoon die veel vermogen is en lichtvoetig. En ook veel houding erin. Kijk, uitnodiging voor centrale keuring van de eerste tweede. We gaan verder met nummer 213. Een hele rassige merrie, mooi sprekend hoofd erop. Ook goed gevormde hals, de lengte de bouw is die lange lijn, goede bovenlijn eruit. Dus iets
uitnodiging was Die zout is toch hetzelfde? Ja. Heel leuk. Nee, zodat ik net nu op het 214 is een grootaardige, lang geleden merrie, hoogbenig, sterke verbindingen, een goed haastype, Monique gebeld, dus die mooi zal strekkend hoofd erop, voldoende lengte in de hals. Met haakbeenwerk erop, voldoende hoofd, de stappen mooi tactmatisch, met voldoende ruimte, bravo ook ruimte, met een krachtig achterbeen, voldoende soeplessen, uitnodigingscentrale deur in het eerste training. Ik vind het knap dat Monique het zo lang volhoudt. Nummer 210. Merrie met niet zo opdruk, veel rasuitstraling, beetje het hoofd erop, de hals die goed geplaatst is, voldoende lengte toont, veel behang erop, de bouw evenredig en correct gebouwd is, iets meer bestierlijke vermogenlijn hebben, beenwerk dat goed hardheid toont, ook correct gesteld is, de stap die mooi tactmatig is, dat het vlijtig is, de rap heel evengoedig is, mooie ruimte erin maakt, veel houding ervan toont, dat het makkelijk schakelend is, maar de uitnodiging van de centrale deur met de eerste training. Deur op 16, waar dat hele rijke voorhand heeft, lange hals, even hoofdje daarop, veel behang, veel statuur toont, de bouw lange lijnen, goede bovenlijn erin, fractie neerwaarts, waar het goed beenwerk eronder heeft, royale hoeven, heel ruim stap, makkelijk leiding stap, veel souplesse toont, eraf met veel souplesse, veel ruimte, balans erin. Uitnodiging van centraal deur in de eerste training. Eigenaar gefeliciteerd. Band. Ja, maar dat Tjitske. Nou is mijn van Band, ja. Maar ik vind hem een heel mooi vak om hebben. Mooie commentaar bij deze excellente groep Bromberries. Indrukwekkend hoog scoren van 6 naar Oranje. En rustig laten kijken. Ik zou zeggen, bij Koopwaarde worden uiteraard uitgenodigd voor de kampioenskeuring 216 en 201. 216 is op gereden in de handelsverhaal gewend van A.A. de Boer in Cuba en 210 Darwin S.G. Eveneens van de kampioensangst in de Halleschuur afgevoerd uit de jachtploegen. Fokker is Gillian en eigenlijk ook met Mietje van den Berg in Slapperten. En uiteraard van eerste trainingsschool 214, 211, 215. En dan mag de enige aangegeven modelmerk deze kant komen van de familie Duiving, Zulke voor de Rederiek. Kom maar deze kant op. En dan zijn we dus bij de 3-jarige laatste groep aan het gaan. En aan de overzijde hebben we nog de verkiezing van de meest duurzame fokmerrie uit ons fokgebied. Ook daar 6 aangiftes. En we maken allemaal kans op die extra prijzen die daarvoor beschikbaar zijn. Zit er ook wel een deurtje in. Dat is gewoon eens keer op de school. Misschien had u een keer net een flesje van. Hij is Joodse peper. Hij heeft ook van mij doen en ik denk ik van Doekelen. Mooi ben je niet opgekomen. Ja, maar Monique die vertelde met haar emotie en dat was veel emotie bij me. Nou, ik zou zeggen, uw attentie en aandacht voor de enige aangegeven modelmerrie
van het afgelopen jaar, die vorig jaar dus op de Fokdag hier gehuldigd zijn. En wie weet wat dat vandaag nog gaat brengen, waar je natuurlijk ook vanmiddag een bekendmaking hebben van een nieuwe fokker van het jaar. Uw attentie voor deze hele mooie rastypische Zilke van de Ridderbriek, catalogus nummer 217, geboren in 2013, dus inmiddels 12 jaar oud, veel uitstraling en statuur. De vader is Eibert 419, de moeder Stammekwijn Ammerins van de Ridderbriek, moedersvader Wopke 403, fokker-eigenaar mevrouw Duiven Nettinga in Hartelijk. Prachtig dat ze toch de moeite doen om mij hier te presenteren. Het model predicaat, het hoogst te vergeven predicaat in onze fokkerij. De elite van het stamboek zou je kunnen zeggen. De fokkersdroom, een modelmeefokker en dan natuurlijk een stamboekheeksfokker. Dat is bij de familie Duiven nog niet gelukt, maar dat zal wellicht ooit nog eens gaan gebeuren. We zijn er hard voor aan het werk, dat is duidelijk. Eibert, natuurlijk bij vele miljoenen bekend. De stamboek heeft hier jaar al ten dienste van de fokkerij stond bij het grensenstation van Martin Jellesen in Rotterdam. Samen met Jesse. Dit hier dus een sprekend voorbeeld doet in veel opzichten ook denken aan de vader Eibert 419. Echt rastypische hengst. Met veel uitstraling, nou dat kun je ten aanzien van deze Zilke ook zeker zeggen. En verder onthoud ik mij natuurlijk van het commentaar wat dat is straks aan Jan Hellings voorbehouden. Ja, uiteraard een applausje op zijn plaats, lijkt mij. Ik geef het woord aan Jan Hellings. Ja, dankjewel. De rubriek modelmeis, altijd mooi op de keuren. Indelen van nummer 217. Merk die heel rijk in terrastype staat, mooie voorhand heeft, veel staturen toont, mooi edelsprekend hoofd heeft, ook in de bouw, goed bewaard heeft, lang gelijnd is. En u wordt ook nog ingezet in de fokkerij, dat is mooi om te zien. Van het jaar ook nog een vulling gehad, dit te zien aan uien. Kwalitatief beenwerk, om veel hardheid onder het beenwerk, correct gesteld op een actieve blijvende stapton. Een draf veel ruimte maken, krachtig achterbeen. Ook een voldoende balans, iets te zo zetten, maar wel mooie presentatie. Krijgt vandaag een eerste premie. Gefeliciteerd. Dank u wel, Jan Hellings. En u, dames en heren, zou ik ook zeggen, aandacht voor deze toch wel het best bewaarde modelmen van de familie Duiven. Een schoolvoorbeeld van een rastypische Friese modelmen. Zoals Jan ook al zei, heel veel statuur.
prachtig om te zien. Ik zou zeggen, laten we toch maar eens even genieten van deze geweldenaar in draf. En uw applaus, dames en heren. Silke van de Ridderdiek. Meer smaken hebben we niet, zegt Rijn Hettinga. En daarmee is het hier
groter deel van onze populatie moet kijken hoe die paarden zich op oudere leeftijd bewaren. En ondertussen zie ik onze jury nog druk doen om de paarden over de startnormen te vergelijken. En hier en daar een opmerking te plaatsen. Dit weer de trainer? Ja, dat is jou die nog in komt. Ja, zeg maar. Nog een kwartier weer. Het gaat nou snel op Jury te is maken klaar, zo. begrijp ik. En dan is het moment niet ver af dat we van inspecteur Manuel Gasling horen. Nee? Wat de indruk is over deze hele groep in het kader van het Ga je hem straks al even bijten? van de Fokkerij. Wat zei je? Ga je straks erbij? Nee, ik zou hij loopt straks Ja, ik nog dankjewel. even bij. Ja, inderdaad, de rubriek duurzame medisch. We zijn op Ik ben de blij dat ik nou een basisschool stoel en een binnengekomen. tekkeltje pak me maar. Nou yes me ik net meer. En ja, het is natuurlijk mooi om deze meisjes te zien. Volgens mij is de jongste 16 jaar oud, tot 24 jaar oud zelfs. Dus het is natuurlijk mooi om zulke meisjes weer een keer terug te zien. We gaan ze even kort af, nummer 228. De kroonmerrie van 17 jaar oud, goed bewaard, goede conditie. Ook nog een goede bovenlijn erin. Staptakmatige draad, nog met veel ruimte in het voorbeen. Achterbeen wordt onder massa geplaatst. Oh, daar ben ze al aan het Dus opbouwen. een mooie presentatie gedaan. Ja. 230. Ja, die is zo'n 24 jaar stemmerrie. Ik Veel vind het nou front, leuker sterke opbouwd dan bovenlijn nog. omgekeerd. Ook nog een goede romprichting. Ik vind het leuker Staat opbouwd dan voldoende ruim en omgekeerd. actief. En ja, inderdaad, draad ze 4 Net, jaar hè? rondje. Nee, maar niks uit. Die doe ik net maar dan. Ik zei nou verleden niet sowieso net. Nee, maar meestal bist ik net hier als... Nummer 231, 18 jaar oud, modelmerrie. Maar het heeft nog net zo best Hele hoofdje, goede halsvorm. Het beenwerk nee, laat maar ook het nog valt haast nooit heel te veel liep dat hardheid ze zien. hier Het op is het droog, bist. goed gesteld, laat inderdaad veel duurzaamheid zien. De stap is actief en ruim en draaft ook met een goede ruimte in het voorbeen en die doet een goede houding zien. Nummer 232, 18 jaar oude stemmerrie. Probeer met veel grond, veel behang, ook nog een goede bovenlijn erin. Die weet precies weer wel Beenwerk is goed lekker gesteld. Ook in draf en in stap liet ze een mooie presentatie zien. Dan nummer 233, 20-jarige kroonmerrie. Merrie die goed in conditie is, een wakkere indruk maakt met in de Die wil baan. haar eigen Ook even nog in goede hardheid in de ja. benen heeft. Die doet een vlot en actieve en een ruime draf zien. Ja, en dan is ons gevraagd er eentje te selecteren om vanmiddag nog een keer terug te laten zien in het middagprogramma. En we hebben gedacht vandaag dat nummer 231 vanmiddag nog maar eens even terug te komen. Dus die zien we vanmiddag graag. Dankjewel. Gewoon is hij helemaal hier, dus. Dankjewel, Manuel, voor je keurige bespreking van deze groep. Ze rent mooi boven aan de tinkelin opknappen, of net? Fokkerij. Nee, dan is hij er. Meestal 231 wordt opnieuw uitgenodigd vanmiddag. Die vind ik nog een keer die ergens in de stal. Hè? Onze voorzitter Ferry Lommers heeft al terug. En ik denk dat hij dan de meest gelukkige manier dat hij op zijn eigen kamer is. Nee, ik denk dat dat wel zijn meest gelukkige plek is om gewoon zijn eigen voor te zakken. En dan zijn we bij de 3-jarige Burgenfeest van paard. Nou, wat is het nou? Dieren te worden. En dan gaan we straks zo rond de klok van net, Jan. 1:15 met het middagprogramma. Ja, altijd bezig, altijd goed. Houdt u er dus rekening mee? Ja. Maar ja, hij zei zelf ik al, ik wil langzaam een Mitsubishi. Ik denk, nou, dat is misschien net helemaal opgezond. En alle Mitsubishi's schelen dan weer. Ja. Ja. Dus Rens hier erbij.
Penny Wolfs Best we eten jongen ook. toen Die heb ik leuk kritiekjes over bij de microfoon komen kennen. Van een weekend nog heel veel. Ze nou, ik hier al net eerst weer begrepen dat je hem erin zong. Want ze heeft mij nog onder je letter je gaan of zo. Hadden die, Maar Jim, ja, dat Jim net kon. Wij moesten nou toch, hè? die wordt nader, Maar hij is nou mooi eerder gelopen. ja, maar ik vond al dat het in de heel flauw keur. Maar die vermoeden dat wel niet. Ja. Dat moet bij wezen, dat weet ik wel wat. Dat praktiseer ik net waar. Puur omdat ons vanochtend en daarna van Dijk zo. Hup, goed, goed, ja. Net ongehoord dat iemand moest met wetten krijgen, maar dat is het net. Wat is dat, Jim? Zet ze dat internet uit. Ik laat mijn WhatsApp wel aan. Dan al je appjes wel via de rest. Een gamber ondersteund. Sorry? Dubbel wel een dubbel ook nog maken. Dubbel gaat niet steeds wat lopen. Dat was ook daar. Ja, maar wat Kan je ook is uitzetten. Dat je dat alleen mag Wat is dat? Dus dan hoef je er ergens meer aan te denken. Maar dat scheelt je wel heel veel data. Maar je die is nog beter omheen? Dat wist ik niet. Viagra. Viagra van de stut. Ja. Dat wie hier voor juist geweest. Ja. Als ik een paardenstaart in mogelijk hebben, gebruik ik. Dit is van die munt. Omdat hij hier goed zit, nog niet Viagra. Twee kaartjes, 400 geweest. Dat is wel een leuk spultje. Ja, ik denk eerder dat ik kaartspel in de hoog gaan. Ja, nee, want die dus helemaal niks met kaarten. Alleen dan hebben we hier die briefjes ooit een keer moest ergens opplakken. Nou ja, dan kun je bestrijden kaartspel. Bij het strip leren? Ja. Ik hoop weinig. Vaar. Ik denk nou vaar. Of nou deze nog vaar. Maar de vaar Hoeveel? Ja. Watson. Watson. Hoeveel? Deze nog en dan nog 2? Of? Deze Dan en... even Oké, ja. mededeling voor wat betreft het vervolg van het programma. Als de laatste groep straks terugkomt en gesproken is, dan zal het zo rond de klok van 1 uur zijn. En dan hebben we besloten dat om 1:30 vervolgens beginnen met het middagprogramma. Dus ook de deelnemers van het middagprogramma houden rekening mee dat we dan om 1:30 van start gaan. Oh, dit is vooral van de stevige nek. In tegenstelling tot hetgeen in het programma staat. Daar staat namelijk dat we om 1 uur gaan beginnen met het middagprogramma. Ja, als ze dat net doseren. Dus het wordt dus een half uur later. Wat is het middagprogramma? Gaan ze met hetzelfde doen? Tuigen en weet ik veel allemaal. Wat? Ook keuren.
Ja, dankjewel. De uitslag van de laatste groep driejarigen. De groepen worden steeds voller. Heel veel merries in deze groep. We hebben 9 gekeurd en 8 terug voor primering. Nummer 178 is opgenomen in het stamboek. Is opgenomen in het stamboek zonder premie. Gaan we over naar de uitslag van nummer 157. Even zoeken, want hij is overgeplaatst naar deze rubriek. Dus het is even zoeken. Een merrie die voldoende in het rastype staat, iets opwaartser gebouwd mag zijn. Ook voldoende front heeft met een goede bovenlijn. Voldoende lengte in het kruis. Merrie beschikt over voldoende droog beenwerk. Is iets gehoekt in het achterbeen. Verder correct gesteld. Beenwerk is van voldoende kwaliteit. In stap laat hij in het achterbeen voldoende ruimte zien, maar is hij in het voorbeen toch iedere keer ongelijk. Draf is met voldoende ruimte, ook voldoende buiging. Zou iets meer een opwaartse lichaamshouding mogen laten zien, ook iets meer lichaamsgebruik mogen laten zien in draf. Deze merrie wordt vandaag opgenomen met een 3e premie. Dan nummer 180. Merrie die iets vroegrijp aandoet, ook iets luxer mag in de rasuitstraling. Iets naar voren gebouwd, wel een merrie met veel front. Ook iets zwaar in de hoofd-halsaansluiting met een voldoende bovenlijn, ook voldoende lang kruis. Merrie beschikt over droog beenwerk, zou in het voorbeen iets meer lengte mogen hebben. Heeft wel beenwerk met heel royale hoeven. In stap maakt ze wel veel ruimte, maar zou daarin iets meer buiging in het spronggewricht mogen tonen. Ook iets meer actiever in het achterbeen mogen doortreden. De draf is voldoende ruim, maar draaft daarbij iets op de voorhand. Loopt ook iets van het achterbeen af. Van deze merrie ook vandaag een opname in het stamboek met een 3e premie. Merrie met een goede rasuitstraling, met een heel mooi front, verticale hals, goede schouderligging. Ook een merrie met veel behang, een correcte bovenlijn. Is voldoende lang in het kruis. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit. In de stap laat ze voldoende buiging in het achterbeen zien. Zou iets meer lichaamsgebruik, ook iets meer kracht in het achterbeen mogen laten zien, maar op zich draaft ze wel met een goede techniek. We hebben goed naar de stap gekeken. In de stap mist ze toch regelmatig door de takt en zou iets ruimer en iets meer door het lichaam mogen stappen. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Dan 238, een hele royale merrie met heel veel rasuitstraling, met een mooi front, lichte hoofd-halsaansluiting, ook verticaal in de hals, met een hele royale schouderpartij. Merrie die in de bovenlijn, met name op het lendengedeelte, iets sterker aangesloten mag zijn, wel met voldoende lengte in het kruis. Merrie beschikt over fijn beenwerk, is hard en droog, is lang gekoot. In de stap laat ze een voldoende ruime stap zien, ook voldoende taktmatig. In draf blijft ze iets terughoudend, heeft wel voldoende buiging in het achterbeen, laat ook voldoende ruimte zien. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek en ster met een 2e premie. Dan 236. Ook een merrie met een
Goede rasuitstraling, veel front, verticale hals, merrie die in het middenstuk iets gerekt aandoet. Met voldoende lengte in het voorbeen, ook een voldoende lang kruis. Merrie die een goede schouderligging heeft, ook correct beenwerk. Die in stappen heel ruim is, zet het voorbeen ook heel ruim weg met een sterk aantredend achterbeen. In draf blijft ze iets op de voorhand, heeft wel genoeg buiging in het achterbeen, maar mist in de draf nog net iets de kracht en de draging. Maar mede vanwege de goede en ruime stap ook deze merrie een ster met tweede premie. En op de derde plek nummer 181. Merrie met veel rasuitstraling, met een mooi front, ook veel behang. Merrie met een hele sierlijke belijning, met een goede bovenlijn, ook voldoende lengte in het kruis. Heeft correct gesteld beenwerk van goede kwaliteit. In de draf blijft ze iets op de voorhand, houdt in draf iets de rug vast, heeft wel voldoende buiging in het achterbeen. Maar merrie raadt in stap voldoende ruimte zien, ook voldoende tact. Mede vanwege de goede rasuitstraling en de correcte bouw, ook voor deze merrie een ster tweede premie. Dan 177 op de tweede plek. Een hele jeugdige merrie, ook een hele langgelijnde merrie met een goede rasuitstraling. Heel veel lengte in de hals met een hele mooie lichte hoofd-halsaansluiting. Een goede schouderligging, ook een correcte bovenlijn. Merrie met heel veel lengte in het voorbeen, met een hele sierlijke belijning. Het beenwerk is droog en hard. Is iets gehoekt in het achterbeen. In stapplaats een ruime takmatige stap zien. In draf draaft ze met veel balans, heel lichtvoetig, met een goed achterbeengebruik. Deze merrie wordt vandaag stamboek ster met een eerste premie. En op kop geplaatst in deze rubriek nummer 158, een langgelijnde merrie met een heel correcte en evenredige bouw. Met een veel lengte in de hals, ook een lichte hoofd-halsaansluiting. Heeft een hele correcte bovenlijn met een lang kruis. Heeft heel fijn beenwerk, wat ook voldoende droog en hard is. In stap laat ze heel veel ruimte zien, met heel veel tact en heel veel regelmaat. En draf draaft ze voldoende opwaarts met een goed lichaamsgebruik. Ook voor deze merrie een opname en sterverklaring met een eerste premie. Eigenaar gefeliciteerd met dit mooie resultaat en een mooie sterke rubriek. Dit was de laatste rubriek. Bedankt voor uw aandacht. Dank u wel, mevrouw Corinthians. Voor uw presentatie. Deze laatste groep.
Geen, in dit geval Wemke van de Lege Geen, van de Hengstetierde 501, uit dezelfde moeder als het Enter. Een succesvolle dag tot dusver voor Kiespot ingaan. En de 1B uit die rubriek Twente Merries betreft Wieke van Kippenburg. Jongen Tiemen 503 uit Wieke van de Polderhoeve. Moedersvader Marcus 491. Fokkereigenaar Hendrik Eppinga in Oudemirgen. Daarmee kent u alle kanshebbers op het jeugdkampioenschap 2025 van het Frieske Hinder. Dan komen ze nog een keer in draf rond met als eerste de vierde van Ties Votma. De vierde uit een rommelig moeder, zoals gezegd. En de inspectie voor de tuinrubrieken vindt plaats op het voorterrein. Dit even voor de deelnemers van de tuinrubrieken. Dat was Onske van de Lege Geen, de 1A van deze rubriek. Entermerries van heden. Morgen. Dan gaan we door naar de 1B. Amber van de Ridderdiek. Een beetje onstuimig nog, maar dat hoort bij jong zijn, bij jeugd. Als je het ritme dan één keer te pakken heeft. Ja, van achteren mooi. Dat wordt veel beter. Ja, maar je loopt minder hoor. Die andere loopt veel mooier. En u mag best applaudisseren, dames en heren, als u onder de indruk bent van een van deze kampioenskandidaten. Gereed houden, de Twenters in deze leeftijdsklasse. En als het goed is, dan komt zo dadelijk Wemke van de Lege Geen binnen met diezelfde combinatie. Vierde keer Rommert van Ties Votma in Gouw. Ja, hij heeft wel wat rijden, hè? Ja, dat is een beetje hier. Een mooi royaal ontwikkelde, tweejarige statuur, front, beweging, ja, zoals u het graag ziet. En dan de laatste kanshebber. Wieke van Kippenburg. Van de vader Tiemen 503. Uit de Marcusmoeder van Wieke van de Polderhoeve. Van Hendrik Eppinga in Oudemirgen. Twee mooie exemplaren in de kop van het klassement bij de Twenters, die hier ook hun kansen voor het jeugdkampioenschap willen benutten. En we gaan eens horen straks van de jury, want ze komen natuurlijk als groep nog even binnen. We gaan even rondstappen en dan is het vervolgens aan de voorzitter van de jury, in dit geval inspecteur Manuel Gosselin, om het verlossende woord wat betreft het kampioenschap en de reservekampioen tot ons te spreken. Kunnen we in alle rust nog even rondstappen. Goed voor de ontspanning.
En natuurlijk is het een spannend moment ook voor de eigenaren, dan wel de fokkers. En de jury is nog druk aan het overleggen. Ja, wordt het een van de beide jaarlingen, wordt het een van de beide Twenters. Veel kwaliteit in de baan, dat mogen duidelijk zijn. De jury is eruit. Dan geef ik met alle genoegen het woord aan Manuel Gasseli. Ja, dankjewel Henk. Ja, we hebben vanochtend twee rubrieken gekeurd. Een rubriek Enters en een rubriek Venters. En ik denk dat we een mooie uniforme groep paarden hier in de kampioenskeuring hebben lopen. Ja, we hebben allereerst maar eens kijken naar de reservekampioen. Dat is een merrie die goed in het rastype staat. Ook wel een royaal ontwikkelde merrie. Laat nu ook weer een... even de microfoon bijpakken. Laat ook een vlotte en actieve stap zien en een hele functionele draf. Voor ons wordt de reservekampioen vandaag nummer 140. Ja, en dan blijft de kampioen over. Voor ons een heel evenredig gebouwde merrie. Staat heel goed in het rastype. Goed exterieur, goed fundament. Laat ook nu weer een actieve stap zien met veel tact. En draaft met heel veel gedragenheid door de baan. Voor ons kampioen vandaag, nummer 144. Eigenaren van harte. Wel erbij zeggende dat entenmerries ook ontzettend veel kwaliteit hebben getoond. Alleen de Twenters vandaag ja, toch de meerderheid moesten nemen. Goed zo, dankjewel Manuel voor je uiteenzetting over de besluitvorming van deze beide kampioen en reservekampioen. En natuurlijk mogen de eigenaren even in de ring verschijnen om de hulde ook bij te wonen. Dus die orde van Hendrik is de kampioen. 2 topmerries uit ons fokgebied bij deze. En waar is... Oh, Hendrik Eppinga, die zit al op de wagen voor de volgende rubriek. Aan de jury de eer om de kampioen en de reservekampioen te feliciteren. Ja. Kampioen dus, Wieke van Kippenburg. Van de Hengst Tiemen 503. Moedersvader Marcus van de familie Eppinga. Gepresenteerd door Tom Venema. En de reservekampioen. De jonge Tierde uit de fokkerij van Ties Fokma. Dolgelukkige eigenaren, trots op hun succes. Het zij ze uiteraard van harte gegund. En dan gaan we natuurlijk even genieten, Joop, met een heerlijk sprankelend muziekje van een ereronde van deze beide toppers. En dan mag u even meeklappen op de muziek van mijn grote vrienden uit Engeland. En doet u even mee allemaal. Whatever you want. Wij willen Friese toppaarden. En die hebben we hier. Een heerlijk feest, deze kampioenstrijd bij de jeugd. Dank aan de jury.
is aangegeven. We hebben zo dadelijk allereerst een tuinrubriek, open klasse regionaal voor de concourswagen, de eerste groep. Daarna de prijsuitreiking Westland Rijpark, Medisch en Hingstum, mevrouw Ruijnen. De protocollen aanwezig voor commentaar van de jury. Daarna de verkiezing, de huldiging van de meest duurzame vakmelding van onze vakvereniging. En de inspectie op het voorterrein is nog niet afgerond van de open klasse regionaal. Deze rubriek wordt mogelijk gemaakt door Bosch in Boonswart, alsmede de Noesterhoeve van Pieter Okkema in Witmarsum. Zij sponsoren de volgende rubriek. En onze beide Linten-dames, de dames Walinga, die staan al klaar in fris kostuum om de winnaar straks weer te voorzien van een fraai rozet, dan wel een ereprijs. En de jury bij aangespannen leider vandaag, Gerard Lokhorst, Sander Hogenberg en voorzitter Harry de Jong. Dan ontwaar ik als eerste Grutte Pier met Hendrik Eppenveld, 2,91 aan de wagen. Hij staat af van de Hengst Marcus 4,99 en hij is van AJ vandaan en Hendrik Eppenveld. 151, Danton van Hikkaard en die is van Reinder 452 van de familie Visseling gereden door Samenvisser. 18, Vrijheid van de Stelbriek van de Hengst IJzer 489 met Elbert de Wint Andela uit Belzrijpels-eigenaar gereden door Hilke Holtro. Nummer 8, Hetzer B. Reiner 452 van A. en Jannie Bijlinkouwheid gereden door Bartie Wagenaar. 314, Stamhoek Hengst Vardi 509 van de Hengst Hedde 481 van de combinatie Bauma en Van der Weijden in Kerkwijk gereden door Jelle van der Weijden. 184 GPD Aarwen van Jouwen 485 van de Friese Kraamstal van de Vierhoek Beestje Brandenburen met Augustine Zoekstra. Dan 207 Warm van de Hengst Dorpen 466 van Stal van Pa en Ma in Opende gereden door Jalina Hazenberg. 168 Iteke Jildo van Sparjeput Elias 494 van de combinatie Loeinga en de Vries uit Hendrik gereden door Marit de Vries en tenslotte 34 Stal Okkemas Wesley van de Hengst Voller 478 van Stal Okkema in Britswurst met Jelte Hoekstra. Dan is het hele veld opgenoemd en compleet. Hierna dus de prijsuitreiking voor het Westland Rijpaard.
inspectie afgerond. Harm van der Meulen, onze ringmeester, heeft zijn hoed gegeven. Dat betekent dat de wedstrijd los mag. En daar maakt Hendrik Eppinga met Gerultepier gretig gebruik van. Dale Visser. Hiltje Hoofdrop. Martin Wagenaar. Jelle van der Weijden. Augustine Zoekstra. Samina Hazenberg. Marit de Vries. En natuurlijk Jaapie Hoekstra. Dat zijn de combinaties die gaan strijden om de geldprijzen in deze rubriek. Een grote rubriek waarvan de juryleden, dus in dit geval Sander Hogenberg en Gerard Blokhoorn, de uitslag bepalen. Mochten zij daartoe niet in staat zijn, dan wordt arbiter Harry Dio ingeschakeld. Ze zijn intussen van hand veranderd. Het gaat natuurlijk om een mooie gelijkmatige verrichting. We zien graag paarden met een mooi front, met veel beweging, een grijpende voorhand en een sterk ondertredende en aansluitende achterhand. Nou, er lopen er een paar tussen die dat heerlijk in huis hebben. De openklasse regionaal zijn dus paarden die al heel geroutineerd zijn en al heel veel wedstrijdervaring in huis hebben. En dat kun je er aan afzien. Nog niet zo gemakkelijk om daar de uitslag van te produceren. De jury is ook nog druk aan het overleggen en we houden rekening met het overleggen. ...291, 18, 314, 207, dan 184, 34, 151 en 168. Oh ja, kijk. Netjes hè. Ja. Dan moet je dat eens oppakken, nee. Ja, de kar staat al klaar. Ik heb de kar al. Oh, de kar. Ja, nog een brood voor. En dat de keren. Ja, de eerste volgorde wil ik nadrukkelijk melden was willekeurig. En dat betekent dat we gaan overkappen de prijzen, in dit geval tussen de eerste 4 combinaties. Dus ongereden worden tussen 291, 18, 314 en 207. En nu gaat de strijd echt beginnen met op dit moment nog op pole position zou je bijna geneigd zijn te veronderstellen, maar ik herhaal de woorden van Sander Hogenberg graag namens de jury. Het was een volstrekt willekeurige volgorde, want nu worden de prijzen pas verdeeld. Dan gaan ze van hand veranderen, er komt de strijd in een beslissende fase. En u mag ze het best even aanmoedigen, dames en heren. Gaan ze nog beter lopen en nog hoger van de vloer. Hier en daar een been, het Friese paard in topvorm voor de concourswagen. De toppers uit het regionale circuit. Nou, dat is de eerste twee. Vier combinaties, 2 dames en 2 heren. En zijn de heren in staat om
de dames de loep af te steken. Kijk ze eens rijden. Met heel veel inzet en temperament. Kijk ze op dit lange eind nog eens een keer gaan. De spanning is om te snijden. 207, 18, 291, 314. Nou. Jongen. Nou, heren, daar hadden jullie de handen vol aan. Die dames die steken hier de heren naar de kroon. Namens het bestuur Erik Jan Lijnstra en onze lintendames Anneke en Yvonne Balinga naar de prijswinnaars om de prijzen uit te reiken. En dan geef ik namens de jury, en let u even op, om even te horen hoe op de jury tot deze uitslag is gekomen. Sander Harenburg. Dank je, Henk. De eerste groep, 207, die bleek, die werd steeds beter in de, zolang hoe de wedstrijd duurde, werd steeds beter in de wedstrijd. Bleek goed over de benen gaan en in de houding. Daarom hebben we die op nummer 1 gezet. Nummer 18 die zakte iets af, werd iets lang. 92 ging ook goed over de benen, maar zakte in het front. En 314 ging ook goed over de benen. Die zou achter iets meer onder mogen komen en meer in het front mogen komen. Dank je wel. Nou, dat was een hele spannende strijd. En je moet toch even met Janine Hazenberg, die misschien wel tot haar eigen verwondering hier aan kop van het klassement staat. Nou, dat was zeker zo, ja. Ik had het niet eens in de gaten op 207. Ik dacht, nee, dat ben ik. De bingo. Ja, super blij mee. Ja. Dat is te zien. En het is je van harte gegund. Gefeliciteerd. Super bedankt. Goed zo. Nou, Hiltje Haltrop natuurlijk ook heel erg gefeliciteerd. Hendrik Eppenga, ja, die komt maar één plek meer op. Hij stond daar en dan ga je maar één kamer op hebben. En dat hebben jullie ook gedaan. Ja, Bas willekeurig, Hendrik, ik weet het. Wrijf het er nog maar eventjes in. En dan moet ik ook even bij Jelle zien en kijken, want Jelle staat dan wel vierde, maar hiermee is ook de Hengst Barbie vandaag sportpredicaat binnengehaald. En dat is een extra applaus waard. Ja, dat is fantastisch. In de limiet begonnen in het begin van het jaar. Hele herenklasse doorgereden. Ja, vandaag sport elite geworden. Dus de derde discipline heeft is een sportpredicaat. Nou ja, dat hoe moeilijk kan het zijn op de vakdag, waar de vakkers zijn, met de standaardgang sport elite worden. Grote klasse, Jelle. Gefeliciteerd. Goed, Harm van der Meulen. De goed omhoog en Joop, een stukje muziek. Dan gaan we genieten van de ereronde met voorop een hele verrassende winnares en een hele blije winnares, want ze sprong bijna uit de wagen. Van de stal van Pa en Ma uit op en Janine Hazenberg en kijker genieten. Jongen, die kletst er toch eventjes op. Natuurlijk, het was veel spanning in de top van het klassement, maar ook onze waardering voor de rest van de deelnemers, die allemaal de tuigsport hier promoten en onderwijzen zoals het hoort en zoals we zo graag zien. En kijk, ze genieten, allemaal, stuk voor stuk. Janina, applaus voor haar, maar ook voor Hiltje Holtrop. En natuurlijk Hendrik Eppenga, want hij geniet hier. Jelle van der Weijden met standboek Hengst Barbie, met het sportpredicaat op zak. Augustine Hoekstra, Jelte Hoekstra, Barbie Wagenaar, die hoort er ook nog tussen. Sarah Visser,
Ja, maar dit zijn niet de dieren. Ja, ja, Iris op Iris. Ja. Ik dat zij Iris. Dat zijn die genomen. Ja. Dan hebben we in de piste, ik weet niet of het veld al compleet is, maar dat zal binnen enkele ogenblikken het geval zijn. De finalisten van jongstleden donderdag uit de twee rubrieken best aandrijfbaar, zowel merries als hengsten en ruinen. En de beste combinatie die mogen hier vanmiddag hun opwachting maken. Helaas zijn de juryleden van jongstleden donderdag niet present vanmiddag. Ze hadden vandaag andere verplichtingen. Derhalve heb ik van hun een korte beschrijving gekregen. Dan heb ik het als eerste maar even over de merries, gejureerd door Mirjam Drent en Grieteke Oldenburger. Ik citeer hen. We hebben gisteren in de kopgroep een aantal fijne bergopwaarts bewegende merries gezien. Die met name in de draf mooi gedragen door de baan gingen. Ook in de galop wist een aantal deze gedragenheid te bewaren. De paarden werden over het algemeen goed voorgesteld. Ook tussen de mensen die niet gekwalificeerd zijn voor de finale liepen een paar fijne dames tussen die helaas met spanning of weinig wedstrijdervaring te maken kregen. Maar in de basisgang toch de juiste kwaliteit toonden. Goed, dan gaan we beginnen met opstellen en dan begin ik van achteraf bij de merries. Dus alles anders, let eventjes op. Op de 5e positie is geëindigd Janneke Volkertsma met Lonneke van het Noordelijk, maar totaal 81,2 gescoord. De combinatie die bestaat uit een onger, uit een felle moeder van de familie Volkertsma in Montpellier. Dan op de 4e positie, Iris Sietsma met Margje van de Terpen, totaal 81,4. De teunheer Maurits van F. de Boer. Dan als derde Iris Veens met Zinnen van Jentjes Pleets, totaal 82 punten. En Zinnen is een eisje uit een Michiel Moeder in Egmond bij Iris Veens. Dan op het tweede plaats, en dan wordt het echt spannend. Er zijn er nog maar 2 overgebleven. Op het zilver is gefinished Tanne Visser met Jaakje van Wetterzicht met 82,6. Tanne is van Uldrik uit een zelfmoeder van Gert van Dijkhuizen en Margriet Grivier. En de winnares in dit geval Iris Wijnstra met Iris van Veldhuis met een totaal van 84 punten. En Iris van Veldhuis die is van de hengst Maurits maal Dries in eigendom bij de familie Wijnstra in Marsen. Dus 1 Iris Wijnstra, 2 Tanne Visser, 3 Iris Veens, 4 Iris Sietsma en 5e Janneke Volkertsma. Vervolging bij de prijsuitreiking van de hengsten en de ruinen. Gejureerd in dit geval door Corrie Raven en Barbara Portuma-Corringa. Ik citeer de dames. We hebben leuke, goede paarden gezien met veel talenten. De een wat verder in zijn opleiding dan de andere. Maar over de winnaar waren we het absoluut eens. Een talentvol paard met heel veel potentie en keurig voorgesteld. Dan ga ik naar het klassement en dan ga ik beginnen met de als 5e gefinishte. Het betreft
een afstammeling van de hengst Ieme uit de Ulpermoeder. En hij heet Siebe van Pannenkoeken en dan heb ik het natuurlijk over Boukje Leijendijk. Op plek nummer 4. Nicola G.L. En dat is het ijsje uit de Sapenmoeder in eigendom bij Ubanga en Leslie Agricola. En zij scoren 76,8. Leslie Agricola op positie nummer 4. Dan, we gaan naar het eremetaal, het brons, het zilver en het goud. Op het brons is gefinist Bionne van der Land met Remco van der Terpen, totaal 79,2. Deze Remco staat af van Marcus Keer Jasper en is van hengstenhouderij De Terpen in Bommels. En dan wordt het heel spannend. Op het zilver gefinist Klaasje Landinga met Marten er met een totaal van 80 punten. En Marten stamt af van Teun uit de Bobkemoeder in eigendom bij Klaasje Landinga zelf. En dan absoluut met afstand nummer 1 Lilian de Waal met Melle van het Hongerska. Een puntentotaal van 88,2. De vader van Melle is Teun 505 uit de Mauritsmoeder van de familie Duiven in Harten. Van harte geluk gewenst alle prijswinnaars. En onze voorzitter samen met Yvonne Wallinga reikt de prijzen uit. En de felicitaties uiteraard. En de protocollen voor de winnaars, zowel bij de dames als bij de heren, die kunt u straks eventjes afhalen als u zo vriendelijk wilt zijn op het secretariaat. Ik herhaal graag de indruk van de jury. Veel kwaliteit in de breedte. Natuurlijk zit er verschil in. Dat hoort ook bij een rubriek als het best handrijpen. Toch hebben zij gemeend dat zij een heel goede klassering bij deze 5 winnaars tot stand hebben weten te brengen. Met veel aanwezig talent op diverse niveaus. Met echt een uitschieter voor Lilian de Waal. Die 8 punten los loopt in de puntenwaardering. Ik hoop dat de dames mij allemaal hebben verstaan en dat ze de protocollen straks dus eventjes bij het secretariaat af kunnen halen. Nog even een fotootje natuurlijk bij deze rubriek. Gaan we zo dadelijk over naar de verkiezing van de meest duurzame kopmerrie van het feestje hier. Als alle formaliteiten zijn afgewikkeld en dan gaan we genieten van de afsluitende ereronde van deze winnaars met voorop Lilian de Waal en uiteraard de overige prijswinnaars. En bij de merries natuurlijk een dolblije Iris Wijnstra. Applaus bij de hengsten door Lilian de Waal.
René Visser, Iris Weeks, Iris Sietsma en Janneke Volkersbach komt zo dadelijk nog even binnen. Applaus. Staat daar één klaar voor 15 minuten. Nou, er staat daar één. Het kaartje erop. Ja, of zo komen we van het kaartje binnen. Trailer nummer 1, ja, hij is het. Nu heeft het groot stuk lopen. Daar wordt niet. Oh nee, er is er maar 1. Jury heeft het bepaald al. Oh ja, dat is het. Volgens mij hoeft het niet meer de wedstrijd. Alleen de volgende. Dan moet je weer lopen en dat schiet dan niet af. Die had al een uitgezocht. Ja, het stuur je één ook. Ja, ja, dat is alleen niet gebeurd. Ja, Ja, die van Hielp gevallen. Ja. Ja, van de Vries. Nee, van de Vries. Ja, van Hielp. Rodriguez. Misschien erbij staan we daar. Ja, moet het tegen zijn. Ik ben er ook bij. Nee. Moet het tegen zijn. Ik zie dat die eigenaar erbij staat. 32 denk ik. Ah, dat mag niet. Dat moet je niet. Nee, dat moet je niet willen. 32, ja. Dat moet je niet willen. Dat doe je niet, hè? Nee, nou, daar gaat het dus niet. Nee, dat niet zo niet doen. Nee, dat moet je niet doen. Dat moet je niet willen. Dat is levensgevaarlijk. Dat doe je niet. Johan, je hebt een mooie lach. Die is er niet, toch? Nog niet Goed. Ja, dan kun je erin speelgaan. Dan hebben we thans in de jury in de baan de meest duurzame melding. Ik geef het dadelijk over het woord voor een bespreking over die rubriek van vanmorgen. Het woord aan inspecteur Manuel Gasseling. Nou, hij is lekker rustig, ja. Ja, bijna alles. Ja. Familie De Vries uit Hindelo in de buurt.
Ja, de rubriek duurzame merries. We hadden vanochtend 5 merries in de baan. Altijd mooi om te zien dat de merries in dit geval tussen 16 en zelfs tot 24 jaar zich komen laten presenteren. Dus dat is ook wel hulde aan de eigenaren dat ze die moeite willen nemen. We mochten er eentje uitkiezen. Nou, deze merrie hebben we geselecteerd om vanmiddag nog een keer te laten zien. Het is een 18-jarige modelmerrie. Ja, wel goed in het rastype. Wat bij deze merrie met name opviel is dat ze is 18 jaar oud, maar ze heeft goed gesteld beenwerk wat echt hard en droog is. Dus dat vonden wij een heel opvallend aspect. Dus als je het over duurzaamheid hebt, dan vonden wij dat wel een kwaliteit van deze merrie. Dus eigenaren, bedankt voor de presentatie en een mooi resultaat dat ze hier op de keuring staat. Dankjewel Manuel Gasseling voor je commentaar op deze meest duurzame merrie. Wietske van Hulpen, 18 jaar sportpreferente prestatie uit de bekende Hulpenfokkerij. Wietske is een halfzus van stamboek, heeft IJzer 489 en ze bracht tot nog toe 10 veulens, waaronder een kroonmerrie en 3 sternakomelingen. De Fokdag kampioen van 2023 van het Frieske Hinder, Manna van Hulpen van de hengst 4448, die komt ook uit deze modelmerrie. Een imposante merrie die van grote betekenis is voor de fokkerij van de familie De Vries in Hinderlopen. Er is een extra prijs, een deken aangeboden door de paardenverzekering De Eendracht. En die komt wellicht op de feestavond in hun bezit. Uw applaus voor Wietske van Hulpen. Imponerend in fokkerij, ze heeft 10 veulens, een kroonmerrie en 3 sterdochters. En moeder van oud-Fokdagkampioen Manna van Hulpen, de jonge pier. Gefeliciteerd. Dan hebben we nog even een presentatie van Janneke Volkersma uit de vorige rubriek. Zij hadden het heel druk en slaagden er net niet in om op tijd hier met hun 5e prijswinnares binnen te staan. Dat wordt bij deze nog eventjes rechtgezet. Ere wie ere toekomt. Lonneke van de Noordermarkt met in het zadel Janneke Volksma op de 5e plek gefinished. En door omstandigheden zojuist bij de huldiging van de andere 4 dames niet in staat om op tijd in de piste te verschijnen. Maar we wilden haar toch heel graag nog even de gelegenheid bieden om ook haar Lonneke uit de Noordermarkt nog eventjes aan u te tonen. Applaus voor Janneke Volkersma en Lonneke uit de Noordermarkt. Ja, een afstammeling van de hengst over 493, die natuurlijk tegenwoordig niet meer in Nederland aanwezig is voor de fokkerij. Ze krijgt een bloemetje. Pas op met dat. Nog een eerste ronde voor jij overgeslagen. Lonneke van de Noordermarkt van tijd over 493.
Applaus te voeren van de grote deelnemer Pieter Okkela als eigenaar en rijder. Tweede groep regionaal hoogklasse paarden met ervaring dus. En de openklasse blijkt dus een mix te zijn van de jonge paarden en oude paarden, de Jeroniekklasse en de ereklasse. En dan krijg je een openklasse als je dat mixt. 146. Anke van Ramona hier. Alexander 454 van Wiesenstad Odenborg in Klein Vlaarbrugge met Lucas Hoeksema. Al 4 bolmannen van Alexander 454 met Fijke Hondrop uit Blaai als eigenaar der eigen. 184 GPD Heide van de Johannes Juna 4 van de Griezenkraan van de Wiehoeker in Sibrandenbuur met iets Toekstra. 23 Beri van Piesier van de Wietse 469 van Burgbion met Zalbert gereden door Sietske Brouwer. Hoognierenvester Anneke van de 444 van Stoeterij Hoognier Wester, de Dirk Gaas, aan Leidschels Linda Wester. 89 Lucas van der Durpen van de 496, Henk Verhouder de Project met Pionne van der Land aan Leidschels. Stalokkermaspees van de Kjelder, 397 van Stalokkerma in Dresden met Jelder Hoekstra. Hedenmorgen sterk verklaard hier op de keuring. De eerste neem. 119 Fijnse GL van de aan 416 met Leslie Agricola met Schwarzburg als eigenares en rijster. 14 Jelke Veen
deelname vanmiddag, dames en heren, zijn we natuurlijk ontzettend blij mee dat de vereniging Friese Strafmacht hier van het ganse harte aan meewerkt. Dat doet ons als afdeling natuurlijk buitengewoon genoegen. En het zorgt voor rubrieken met veel kwaliteit in de dagsport, waar we allemaal, en er zijn zeker sowieso nog van kunnen genieten. De mannen, zoals Pieter ook, maar die al jaren rijden in feite hopen. Ze kunnen het niet laten, rijden al jarenlang. Ze dragen onder de sport, de veldbansport, een ontzettend warm hart. Maar gelukkig hebben we ook heel veel jonge mensen die via de Young Riders competitie doorstromen naar het grote level, regionale en nationale concours die evenementen. En dat zorgt voor veel enthousiasme binnen de vereniging van de Friese Veldpark en ook veel enthousiasme binnen de organisaties van concours-gevende verenigingen. Augustus wat dat betreft een topmaand met de tal van concours over Friesland. Johan, Reis, Harheid, Buitenpost, Polmeer, vandaag hier in Hart en natuurlijk ook (119, 94, 89, 34, 18, ik herhaal, 119, 94, 89, 34 en 18. In willekeurige volgorde. Dan 23, 184, 85, 146 en 14. De deelnemers aan het kampioenschap 3 jaar. We verwachten u in de vooropstelling. Ik heb u al opgenoemd. Een minuut of 5 terug, dus u zou het kunnen weten. Nadat de finale van deze rubriek is afgewerkt, bent u aan de beurt voor het kampioenschap van de 3-jarigen en een FPR Joris van ondertekenen. Als er dan allemaal weer staan opgesteld, breng deze harde gebeuren. Dan gaan we overrijden met de eerste 5 combinaties. 2 dames en 3 heren gaan strijden voor het eremetaal hier op deze fantastische bodem, Hippiecentrum Gaasterland. 73e woorddag van de Friese Hinder, stralende omstandigheden. Veel publiek langs de kant en schitterende trappaardensport. Friese paarden die dansen door de piste met veel zweefmoment en show. Kom, kijk, geniet en huilen, zou ik zeggen. En wordt het de gevestigde orde van een fijne hoofdrol op een Pieter Okkerma? Of gaat toch de jongere generatie met de hoofdprijzen aan de hand? Goud, zilver, brons en 2 volgprijzen. Dat is de inzet bij deze overkant. En dan komen ze nog een keer op de andere hand. Op de lange zij bij Harry de Jong en Gerard Dorphorst voorbij. Ik zou zeggen, moeder uw favorietjes aan. Dat kan u nog. Nou, kijk die dames ook eens rijden voor wat ze waard zijn. En die jonge Jelte Hoekstra,
We komen in de beslissende fase. En lukt het niet, Dekselse Fijtser GL, die al zo lang meeloopt, om hier ook nog een keer te zegevieren. We gaan het zo beleven. Overkamping van de overklasse tweede groep België, regionaal. Voor de motivatie van de Friso van de uitslag van deze rubriek geef ik graag het woord aan Gerard Longhorst. Ja, dankjewel Henk. Oh, sorry, een beetje hard. 119 hebben we ook geplaatst omdat wij vonden dat die compleet mooi door het lichaam prikt, goed achterwege eruit, met schofte rol, mooi de handhouding en daardoor wordt het voorbeen mooi kunnen uitvouwen. 94 zat in de eerste koers er heel dichtbij, alleen met het overrijden werd hij wat minder. Het achterbeen mocht hij wat flitsender onderbrengen onder de massa. Dan hebben we dus nummer 18, waardeerde zich in de koers wat op, maar had ook wat moeite om in de houding te blijven en daarom de derde plek. En 89 nog wat een fractie meer achterbeen tonen om hoger te kunnen eindigen. Dankjewel Gerard Longhorst voor je mooie commentaar bij deze rubriek. Ja, en dan sta ik hier toch even bij deze grafiek, want ik zei nog in de finale, zou die Deksels het feitje dat nog een keer voor elkaar krijgen? En potverdorie, dat lukt het ook. En dan vroeg ik me tegelijkertijd af, hoeveel overwegingen heb jij al niet met dit kanon, zo zou ik het bijna willen noemen, gehaald? Dit seizoen de eerste keer, maar verder 11 titels heeft hij inmiddels. 11 kampioenschappen en dit is zijn eerste overwinning dit seizoen. Dus 16 jaar. Ja, 16 jaar, dat is een extra applaus waard, dames en heren. Een vertegenwoordiger van een Fries die duurzaamheid tot op hoge leeftijd uitstraalt en dan ook nog op hoog niveau in de sport wordt. Gefeliciteerd. Goed. Fantastisch. Die Dekselse vrouwen, zei Fijke Holtrop. Nou, ik weet voor zeker dat Fijke maakt plezier van en van zijn mooie vrouw der Bloemerie. Applaus voor die Dekselse Fijkse GL. 16 lentes jong, dames en heren. En kijk hem eens plezieren. En kijk, die Leslie toch genieten. Heel knap en takmatig goed, zegt Julius Harry ook nog even aan tegen mij. Pieter Hortman is natuurlijk heel verdienstelijk op de zilver. Fijke Holtrop, de Nestors van de turfpaardensport op 3. Dionne van der Land op een prachtige stijl van rijden. En dan Jan Hoekstra op positie nummer 5. En de overige natuurlijk allemaal met veel inzet gereden. Helaas, er kan er maar één die de beste zijn. En dan komt er nog een keer, Fijkse GL. Volgende rubriek betreft het kampioenschap van de 3-jarigen. Ik heb niet de indruk dat ze al in grote getalen present zijn. Ik roep ze met alle genoegen nog een keer op. Het gaat op 111 en 114 van jongsleden donderdag
van hedenmorgen 151 en 169, alsmede 173, 158 en 177. De 3-jarigen die zo dadelijk binnen zullen komen, die gaan strijden om de kampioenschap. En het reserve kampioenschap van de 3-jarigen, dat is mogelijk gemaakt door de firma Bloemhof in Wolfsburg. En deze mogelijk gemaakt door de hoofdsponsor Taxi Bosman. Hoofdsponsor Taxi Bosman, dus in reis als hier en ons lid Reddy Bloemhof, een van de directieleden van de firma Bloemhof in Wolfsburg, hartstochtelijk paardenfokker en liefhebber. En zij allen strijden om de eer uiteraard, maar niet alleen dat, ze strijden ook om een extra prijs, een schitterende ereprijs, mogelijk gemaakt door de familie van Asma van der Tol. De jury voor de 3-jarige is in aantocht. 7 kanshebbers op eremetaal als mede die extra prijs aangeboden door Ronnie van Asma van der Tol en haar echtgenoot Joop. Het echtpaar Jortsma ondertekent Wieber Jortsma en Blijke Jortsma. Jarenlang zeer betrokken en hartstochtelijk fokkend en bestuurlijk ook actief. Hij als penningmeester. Jarenlang trouwe inzenders bij ons in Bouwhuis gesteld. Intussen Frony en Joop ook het middenterrein aanbeland. Vergezeld van die fraaie ereprijzen in het kader van het echtpaar Jortsma Onding. En de jury, onder voorzitterschap van mevrouw Corrie Terpstra, de inspecteur van het stamboek, in het gezelschap van Annemiek Elzerga en Dick Brummel. En zij gaan bepalen wie in deze leeftijdscategorie van 3 jaar de kampioen, dan wel de reservekampioen gaan worden. 7 kapitale kanshebbers daarop. Voor presentatie bij de voorbrengers en de begeleiders. Allemaal beloond bij de opname met een eerste premie, veelal ook met uitstekend commentaar, zowel donderdag als vanmorgen. En nogmaals dank aan de sponsoren van de kampioenschap. Dank firma Bloemhof en firma Bosman. Aansluitend straks na dit kampioenschap een item dat 2 jaar terug voor het eerst het levenslicht zag. Toen werd de familie de Luning graag gehuldigd als sporters van het jaar. Vorig jaar nog een overtuigende winst voor het echtpaar Duiven. En we zijn heel benieuwd wie er dit jaar de Westcourt trofee gaat winnen. En dat is de wisselprijs die bij die onderscheiding hoort. Fokker van het jaar, dat is aansluitend naar deze kampioenscheuring aan de beurt. Als eerste 111 Ulrika van Boorzen, de Tienen uit een aanvoerder van de Gitema in Boorzen.
111, geboren op 11 april 2022, 10 keer aan. Dat deed Gietema in Bozen. De gereedhouder 114. Uw attentie, dames en heren, voor een heel spannend moment in ons middagprogramma. Het kampioenschap van de driejarige, de Koninginnenrubriek op menig voordracht. En dat is hier bij Frieskinderen dit jaar voor de 73 keer niet anders. Dat was Ulrika van Boorzen. Als het klopt, dan krijgen we 114 van Arend Couperus uit Legermeer. Dat betreft de jongen Boet 516 uit een kroonsportcollega genaamd Wilma Diane AB. Moedersvader Alwin 469. En zij Fika van Naui Meijs. Boet keer Alwin. Mooie, grootramige, driejarige. Met Nanny Lenstra als voorbrenger en Charlie geconcentreerd volgen. Grootramige mening. Dat was de presentatie van de Boet keer Alwin. Als de volgende klopt, dan zouden we nu 151 kunnen verwachten. En dat betreft een tentje van Bloemhof. En hij is Ome 493 uit de Museum van Bloemhof, een sterk kortpijn van Torben 466. Voorbereiden de gebroeders Bloemhof, Freddy en Johan en in eigendom bij Freddy Bloemhof. 151, uw attentie voor de Omer van Torben. Een grootramige merrie. Ja, de concurrentie is groot en hevig. En er kan maar één kampioen worden en een derde kampioen. En wie gaat dat worden? We gaan naar de volgende kandidaat. Als het goed gaat, hebben we 169 in de piste. En die is van 158 hersteld. Maar ga eventjes dat wijzigen. Dus het betreft Tanja van der Ridderdiek van de Hengst Ulbron 502, Spartau van der Ridderdijk, een modeldochter van Epke 474. En deze Tanja van der Ridderdijk is van mevrouw Annie Lettinga in Hartelijk. Mee ook met veel statuur. Mooie conditie ook. Diep zwart van kleur. En met ruime bewegingen. En zo
Bartel, de moeder voorrijden en Nadia de Hollander en Pier Siesling in Tjerkut, onze bestuurslid. Mooi in balans van onze secretaris Nadia den Hollander en haar partner. Toen hadden we er nog eentje. En wie weet zit het terrein in de staat. Deze keer. Het zou zomaar kunnen, voorzitter. We gaan eens kijken of Pieter Veeën en haar oma deze troef van de Staking BV in spanning tot grote prestaties kunnen brengen. Tina van Staking, die is van de executieve wijf doorheen. Daar hebben we vandaag al hele goede dingen van gezien. Moeder Noah van Staking. Moedersvader Jalle 454. De tophengst eveneens afkomstig van Staldenbergen. Mooi op eigen benen lopend. Rijk ook in het front. Een mooie verschijning, dus je blijft daar. En de spanning stijgt langs de kant, en zeker bij Tineke de Haan en haar vader. Tineke, ons oude bestuurslid, de penningmeester is. Nou, de jury gaat in gewoon klaar. En dan geven we zo dadelijk het woord aan mevrouw Corrie Terstra in haar hoedanigheid als inspecteur van het KNPS om ons mee te delen wie hier tot kampioen en reservekampioen gekroond gaat worden. Ik mag u natuurlijk zo tussendoor allemaal straks verwachten en in elk geval uitnodigen voor de afterparty om de voortaan nog eens eventjes na te beschouwen en nog even gezellig na te keuken, een glaasje te drinken, wellicht een hapje te eten, u bent van harte welkom. En dan komt de hele groep nog een keer binnen. En dan kunnen we nog even in alle rust rondstappen. En dat heeft soms nog invloed op de uitslag, je weet het maar ook. Ja, de spanning loopt steeds verder op. Wie gaat straks met die prachtige ereprijzen aangeboden door Joop van Asma en Frankie van Asma van der Pol naar huis. In het kader van het Wieberen en Blijven Jortsma ontdenken. Jarenlang steunpilaren van onze vakvereniging. En dat we hen op deze wijze nog mogen eren, dat is een groot voorrecht. Goed, ik neem aan dat de jury eruit is. En dat betekent dat we gaan luisteren
uitslag van deze spannende kampioenschap. Corrie, aan jou het woord. Ja, dankjewel. Een hele mooie groep driejarige merries terug. Allemaal een eerste premie. Allemaal goede rasvertegenwoordigers met correcte beweging. We hebben vanmorgen met heel veel plezier deze paarden gekeurd. We hadden donderdag ook al een heel aantal groepen gedaan waar de kwaliteit ook goed was. We hebben ook een hele grote groep merries sterk kunnen maken met een tweede premie. Dus ik denk een heel mooi resultaat voor deze vakvereniging. Dan gaan we het verhaal niet langer houden. We gaan een kampioen en een reservekampioen aanwijzen. De reservekampioen, een merrie met heel jeugdige uitstraling, die in draf veel lossigheid laat zien en een goede stap heeft. Reservekampioen is nummer 177. En dan de kampioen van vandaag, een merrie met heel veel rasopdruk. Heel correct in de bouw, met hele sierlijke beleiding die een takmatige stap laat zien. En hier vanmorgen al een goede draf liet zien met een goed achterbeengebruik. Maar hier in de hoofdring nog er een schepje bovenop deed, ook qua achterbeengebruik en schakelend vermogen. Kampioen van de driejarigen is nummer 169. Van een ontlading hier langs de kant, dames en heren, bij de bekendmaking van de reservekampioen en de kampioen. Dankjewel, Corrie Terpstra, voor je uitleg. De fokkersstandbeeld-eigenaren mag ik uitnodigen om de piste te betreden. Goed. En dan mag ik zo dadelijk als felicitaties namens het bestuur, waarvoor ons vicevoorzitter Erika Wijnstra de felicitaties overhandigt aan oud-voorzitter, inspecteur Voesman Fokkers op het werkterrein, Christina Dijkstra. Allemaal blije mensen, natuurlijk een blije familie De Haan. Emotioneel bijna de uitreiking van het FPN Jorisma Olympieken. En ja, die komt handen tekort om alle gelukwensen in ontvangst te nemen. En Vronie en Joop, natuurlijk heel hartelijk dank voor het beschikbaar stellen van die fraaie ereprijzen om de herinnering aan moederen en wijken Jorisma levend te houden. Dolgelukkige fokkers en eigenaren en voorbrengers die we vergeten, team van Tom Venema en Rensijn Jorisma. En de reservekampioen uiteraard uiterst professioneel voorgesteld door het team van de Mersken, aangehouden bij Pieter Veenje. En de familie De Haan uit de Groeven, wij zijn ook weer moderne reservekampioen.
imponerende eregalerij aan dolgelukkige fokkers en eigenaren, schitterende paarden. De jeugd straalt er aan alle kanten bij allebei vanaf, als u het mij vraagt. Goed, alle plichtplegingen vervuld. Dan gaan we genieten van een passend muziekje en een ereronde van Tom Venema met de kampioen uit de voorkeur van de familie Dijkstra en van onze oud-inspecteur Jaap Boersma, jarenlang ook voorzitter van onze club. En dan komt de juiste muziek eventjes om te goed kijken. En dan gaan we massaal allemaal even klappen. Deze schitterende, jeugdige paarden. Trotse eigenaren hier in de Wiesler. En schitterende paarden, wat wil je nog meer? Zo, dames en heren, dat was nog wel een schitterend hoogtepunt, het kampioenschap van de 3 jaren. 2 hele mooie jeugdige paarden, prachtige kampioen. En wie weet zit er nog meer in het vat straks aan het eind van de middag als het algemeen dagkampioen gaat kiezen. We gaan door naar de Westcourt trofee. En dat betreft een wisselprijs. En die is 2 jaar terug voor het eerst uitgereikt. Toen aan de familie Judema, ik zei het al eerder. En dit jaar hebben we een nieuwe winnaar uitgereikt. Vorig jaar won de familie Duiven uit Harper deze eervolle fokkersprijs. De puntentuin voor deze fokker van het jaar geschiet op basis van behaalde predicaten, maar ook op basis van het behalen van eerste premies bij veulens, enters en twenters. Meerdere fokkerstallen binnen onze fokvereniging hebben prima en noemenswaardige resultaten geboekt. Maar 2 stallen staken er dit jaar bovenuit en bleken nek aan nek richting de einddatum te gaan. Tussen deze beide stallen zat echt een heel miniem verschil van punten. Beide stallen vormden een merrie die in het meetelende jaar model werd.
De fokkersstal die dit jaar de meeste punten scoorde. En u ziet al twee paarden uit die stal in de piste. Zojuist gehuldigd als winnaar van de rubriek Best van het Rijpaard bij de Hengsten met melk van het Hongerskaart van Lilian de Laan in het zadel en de moederij Silke van Eibert, die lopen hier al rond en dat betekent dat de fokkerstal die dit jaar de meeste punten scoorde, wederom de familie Duiven uit Hartberg. En heel erg verdienstelijk tweede werd stal Sinada van Ankozerbaan in Kopijn. De erelijst meld ik nog graag even aan u van de familie Duiven. Zulke van de Ridderdiek, prestatie. Sterren van de Ridderdijk, kroon dubbel A. Varvrouw van de Ridderdijk, model. Ramiro van de Ridderdijk, ster. Vriend van de Ridderdijk, ster. Twentor Tanja van de Ridderdijk, eerste bring. En maar liefst 10 eerste veules, 10 veules bij de eerste bring. Wat een imponerende erelijst en dat rechtvaardigt de winst voor de familie Buiten en het winnen van de Westcourt trofee voor het tweede jaar op rij aan alle kanten, als je het mij vraagt. Jongen, jongen, jongen. Twee fokproducten van de familie hier in de piste, die fantastisch bewaarde 16 jaar oude Silke van de Ridderdiek, de modeldochter van Eibert en Lilian de Laan op haar prijswinnende melk van de Hongerskaart. Een bijzonder moment, deze eretitel in een kwaliteitsvolle vereniging als het Friese Hinder. En dat je dan 2 keer achter elkaar deze ereprijs heeft, dat is toch wel heel erg bijzonder. Ook vanaf deze kant van harte geluk gewenst. Een foto voor ons beroemde My Dealings Blad. Wat mij betreft maar op de voorpagina, maar je wordt niet iedere dag fokker van het jaar. Nou, die prachtige ereprijs die krijgt nog een jaar verlenging in Hartberg. Dat is toch wel heel bijzonder eigenlijk. Dat is wel heel bijzonder, ja. Want hij heeft hier een heel mooi plakje. En verder die helm op, ik zag het, zit er nog dan. Hij schiet er zo op in. Maar dat mooi bij Ron. Dat is toch wel. Hartstikke leuk. Je hebt van het je hebt donder een hele soort woord. En zo'n prachtige ereprijs, die verzinnen er mooi plakken. Dat heb ben je. Nogmaals voorwezen. Ja. Nou, Siebert kan hem nog even voorbrengen. En de broek iemand was hier. Nou. Een passend muziekvideo bij deze huldiging van de fokkers van het dier. 2 producten nu tussen fokstoffen. Diemen en Annie Duiven. U hartelijk, hartstochtelijk belanden bij de fokkerij. En ooit komt er weer een stammeldienst in Hartberg. Kijk, de voorzitter van de fokkerijraad in actie als monstergerecht. Applaus voor Jan Siebert en Lilian de Waal. Nou, kijk voor de hele dag gekomen, Jan Siebert. Nauwkeurig. Twee topproducten uit de fokkerij van Diemen en Annie Duiven.
uitzendplaats als eigenares en leider. 184 GPD-jaar, Mathies 504 van de Graafschap, bediend voor de commissie Brandenburg met Albertine Hoekstra. 119 Nico GL van links, IJzervilla 9 met eigenares en leider Leslie Agricola uit Zwartsebrug. 81 ons bestuurslid Obermaus, oud bestuurslid moet ik zeggen, Obermaus met Minke van de Klaster van links, Kevin 500 en hij woont tegenwoordig, en dat weet u natuurlijk allemaal, in Kouwen. En nummer 18, Murk van de Pieterstil van de Hexnare 492 en Elker de Andela is eigenaar in Velserijn en hij wordt voorgesteld door Wiltje Haldro. En de overmogen zijn niet met Minke van de Klaster, maar Venna. Goed, ze zijn afgereden en we bepalen ons bij de wedstrijd. Let op, het zijn onervaren paarden, die mogen ook heel best wel een foutje maken, geen enkel probleem. Venna, om het even compleet te houden, is een afdeling van oud-kampioen 16 jaar Vloeke 338. Maar een missen dus de vastigheid, de ervaring, dat is bij sommigen niet opvallend. Een aantal wel, maar dat maakt niet uit. Ze hebben wel een klein beetje ervaring in weerspansituaties ook gedaan. Maar hier lopen ze dus voor de tweede keer solo voor de wagen. Hebben in Bijenwoude, hoor ik van Johanna Faber, mijn rechterhand hier vandaag, vorige keer ook al enkel gelopen. En een aantal een enkele keer in weerspan doen. En natuurlijk heb je al net mij geconstateerd dat ze van hand zijn veranderd. 314, 18, 314, 18. ...184... 119, 31, 81. En omdat het jonge paarden betreft met mijn ervaring, is het op zichzelf ook niet verkeerd om ze nog een eventjes te laten lopen. En dat is aan een aantal voorbehouden. Dus we gaan naar de overkanten om het brons, het zilver en het goud. Alles gezegd, de eerste drie. Jan van der Weijden, aan jou de eer om in beweging te zetten. Deze jonge eisen van Hans Boersma en Willem
van der Weijden, Hiltje Holtrouw en Augustine Zoekstra. Ja, en dan heb je net gezegd, een jong paard mag wel eens een foutje maken. En dan gebeurt dat ook gewoon heel goed. Wordt het een dame, dan wordt het toch een van de beide heren. En dat betekent een hele fraaie overwinning voor Jelle van der Weijden. Met de Hero van Pullens van de IJzer 489. En een prachtige zilveren positie derhalve nog ook voor Hiltje Holtrop. Met Burg van de Pieterstel, de jonge namen. Waarmee bevestigd wordt dat namen heel veel positiefheid in de tuinsport teweeg brengen. En op 3 Augustine Zoekstra. Het woord is aan de jury om de toelichting te geven. Cesar Hogenberg. De 14 sprong er voor ons bovenuit. Goed in de beweging en kwam goed terug in front. 18 was ook goed in de beweging, maar zou iets meer terugkomen in de front. Nummer 184 hebben we mee laten oplopen, want het is toch een onervaren rubriek en dit paard had wel heel veel souplesse, maar het was ook wat te veel uit. Maar we hebben wel extra de kans gegeven om hem toch, omdat het onervaren rubriek is, maar die mocht wat meer, ook weer terugkomen, meer in de front. En die was wat voor ons wat te veel eruit, daarom hebben we 30 plek. Dankjewel Sander Hogenberg voor je uitleg over de plaatsing. Nou, zo'n rubriek is bedoeld om jonge talenten te spotten. Nou, daar hebben we hier 3 voorbeelden voor staan waarvan eentje iets al regelmatig was moeten laten, maar dat mag bij zo'n rubriek. En 2 die al behoorlijk goed hoogheden weten althans. En nou ja, Jelle, ik denk dat je een talent voor de waarde had. Ja, dat is zeker een talent. Ik heb al 4 jaar geen AWP-les geweest. Ja, ik nou zeker kun je nagaan hoe lang ik heb moeten zeuren om de wereld te mogen rijden. Maar heel is vandaag ook weer. Gefeliciteerd. En we hopen natuurlijk dat zulke paarden volgend jaar ook weer in de sport tegen zullen komen. Felicitaties. De prijzen zijn Pieter Landheer en Joop die geven een heerlijk stukje muziek. Bij de ereronde met voorop fantastische winnaar is een IJzer van Hans Boersma en Remke van der Wij. Veel statuur ook en ook veel beweging in huis. En Burg van de Pieterstel van Nana. Lesja Nicola, Zetskrion en Overmaus. Die gezelschap heeft gekregen van een van de dames. De bovenbezoek nog een keer over die zoeknaam, Lesja Nicola, Zetskrion en natuurlijk last but not least ook applaus voor Overmaus.
Stamhoek Heemstra. Jongen, Martinus Keeltje van Beeldhuizen, meegewerkt geboren op 30 april van dit jaar. Ze komt uit Diemenmoeder en ze is gevormd en die neemt het ook bij Gelderhof in Blauwhuis. Kijk eens even, mooi lichtvoetelig. Door het opplaatsen bewegend ook, lekker soepel door de tijd. De Diemenmoeder, dit Martinus Veul. Dat komt nog een keer langs. Ja, echt een heel aantrekkelijk beeld. Dit mooie gebouw, sierlijk, luxe, fijn meewerk en een mooie houding ook van natuurlijk. Zo wil je ze graag vormen, dames en heren. Dan mag wel even goed geapplaudiseerd worden. En dan gaat hij er vandoor. Heerlijk, parmantelijk en brutaal de wereld in kijken. Mooi statuur ook. Ik neem aan dat we daar de bank gaan verlaten. Iets royaler ontwikkeld. De volgende weken van dezelfde hengst, natuurlijk uit die Nederland gaat het natuurlijk hier om. Een hengstbundel genaamd Doede F1, geboren op 7 april van dit jaar. De moeder is een dochter van de hengst Nijnder 490, de fokker en eigenaren Tom, Vilma en Renske Engelsma. Die de wel eens genoemd maken om deze sensoren Martinus hier aan u te tonen. Ook een mooi fietskleuren. Zij al ietsje royaal ontwikkeld. Klein beetje ouder ook, daarentegen het verklaart een en ander natuurlijk. Nou, dan komt de Doede F1 nog een keer verder naar Engelsma staan die lezen natuurlijk voor Renske, de dochter van bij Jan Engelsma uit Heidenschip, bestuurslid, jurylid van Stamhoek in Doevenbeke en Jan de vader Jacobus Engelsma komt uit Heidenschip, ook een fokker van naam. En uit die familie van onze Stamhoek eens Peter. En dan krijgen we natuurlijk nog zo dadelijk bij bijeenkomst. Kampioenskandidaten voor de kampioenschap 4 jaar en ouder, die kunnen naar de vooropstelling komen. U bent na de presentatie van Martinus die 90 euro. 4 jaar en ouder kampioenschap is aanstaande. Daar komt die, dames en heren, die geweldenaar.
deze kanjer van wegstation Waterland bij Hendrik Eppenga. De vorder ook aanwezig. Die mag natuurlijk ook even vastgelegd worden op een gevoelige plaat. Voor wie nooit te komen, ik zou zeggen, betreed de piste om deze door jullie gepakte parel te bewonderen. Ja, Hendrik geeft nog een rondje. Hendrik denkt in die tussentijd kan ik nog wel even een paar koppers overtuigen misschien. Hendrik is een beetje sport dan ook, zowel op de schaats als op de fiets, altijd heel actief. Vandaar dat hij ook nog steeds vol enthousiasme zijn hengsten voorbrengt. In zijn eerste jaar, vorig jaar dus 2004, dat op de hengstenkeuring gewonnen de reservekampioenschap nummer 1 en algemeen reservekampioen. Het imponerende staat van dienst. Hij werd kampioen Horsenvoetbal 1 door de competitieklasse L de Zuur met Hendrik Eppenga. Op 6 juli 2025 reservekampioen de vicekampioenschap in outdoor L1 met Hendrik Eppenga. De eerste veulens stellen niet teleur. 11 keer een eerste premie deze zomer. De hengst meet 1,66 meter, heeft een verwantschap van 17,86, is vrij van waterhoek in Bergen en hij staat op 13 op Texas op Waterland in Amerika. Eigenaren Hendrik Eppenga en de familie Notenboom schonken een stoepenbouw op de wereldniveau. En terwijl de hengst wordt opgesteld, gaan we natuurlijk Hendrik Eppenga, kom je nog even voor de foto, Hendrik, even spreken. Juist. Mooi royaal inderdaad, iets meer knieactie, Hendrik. Maar de pret niet drukken, wij kennen elkaar en we weten wat aan elkaar hebben. Goed. Een bijzonder moment nog ook naast het moment van goedkeuring, want daar kan natuurlijk niks tegenop, zodat je dan in je eigen fokgebied nog een keer je hengst mag laten zien met een heel mooi rapport en met een goede score van je eerste jaar aan veulens. Nou, wat wil je nog meer, zou ik zeggen. Een hengst met veel statuur en ook heel veel rasuitstraling. Die met name bij België nog wat aan de kleine kant zijn en die hebben we heus nog wel in onze voorbereiding heel verbeterend kan werken. En u weet het, wilt u Martinez gebruiken, 1 telefoontje naar Hendrik en hij staat in de startblok. Nog een rondje van Marijn met deze reservekampioen, jonge hengsten en reservekampioen van de hengstenkeuring. Jeppe kampioen, Martinez reservekampioen. Uw applaus, dames en heren. Gastelot Moepel. Geweldig. Kampioenschap 4 jaar en ouder mensen. De jury is in aantocht naar gekomen.
13 kampioenskandidaten met voor een kampioenschap 4 jaar en ouder. Mogelijk gemaakt door de firma Van Moesel in Leeuwarden en door de hoofdsponsor Max Bosman hier in Oudenaarde. In elk geval voorhand al een grote dank aan de firma Van Moesel uit Leeuwarden en Max Bosman. Een grote groep 4 jaar en ouder paarden, er zit natuurlijk 4 tot 6-jarige sterren tussen, 7 jaar en oudere sterren. De kroonmeid is een hele sterke groep. En de enige modelmeid die in eerste kringel heeft, die loopt als het goed is ook nog mee in dit kampioenschap. Een kapitale groep kampioenskandidaten in de leeftijd 4 jaar en ouder. En als het goed is, de onderzoek kan overgenomen worden, hoop ik. Indrukwekkend gezelschap, waarvan uiteraard in de diverse publieken alleen bij de koppaarden, de 1A en de 1B-soorten dan zijn gerecht op een deelneming aan dit kampioenschap. Ja, goed zo heren, mooi even de binnenpiste, binnen de moeite blijven. En dat maakt wat mij betreft straks bij de drafpresentatie ook. Maar dat is aan u.
Ze komen dus voor het meeste morgen terug in deze individuele presentatie van start met 127 zinnen van Ganga-staten. Hier zal de Explorer 502 uit de Hanna van Ganga-staten door de sport aanleiding van enorme teamdier Hoogrijden geen Oosterhouden in Tjum. Uw attentie voor de eerste kandidaat, de heer Kammershout, 4 jaar en ouder. Uit de combinatie Ulro, 4 lopen de zinnen van Ganga-staten van de succesvolle 4 Oosterhouden in Tjum. De tweede kampioenskandidaat in deze categorie overgevraagde zorgen van Mussel en Bosman. Ik heb het over Papi van Zwijg. Die staat af van de Teun 505 uit de modelsportmedie en dan Marie van de klasse Moedersvader Andries hier die hokker-eigenaar Laurent Bosma in Doorn-Zwaag. Papi van Zwaag. De combinatie Teun van Andries. De oorsprong vinden in de voorbereiding van Overmaus, zo eerlijk moet het ook weer zijn. De klasse betaald wordt over Maus. Laurent Bosma van jarenlang succesvol in ons sportgebied en hij heeft hier een nieuwe troef in handen met deze Papi van Doorn-Zwaag. Als het goed is, dan wordt het meneer. U weet ook dat veel statuur deze 192 net van het land zinkt sterk naar de Steven 503 uit de bekende model preferente prestatie dubbel aan mee, Groen van het Lansing, Moedersvader Norbert 444, Wakker MH Roman in Schugelte en in eigen combinatie Roman en Overveen, respectievelijk in Zwijgelte en Harling. Mee met veel loopvermogen ook. Jet van het Lansing. De volgende kandidaat. Jullie maakt aan. 195. Sanne Wietske. Stal van de Kadik in aantocht. Sanne bestemdochter van de bewegingsronde Romantisch 504, wordt in de drukbelading bij Vermanen die
2009 oud-kampioen Eeksteren, de moeder Pieke Fietske, zet Fokker Henk Weerding in zijn bereiden en deze Nijvel bij ons oude zuur zit en de Kuiper in Oosterend. Vanmorgen ook begroot uiteraard met de eerste premie, anders dan lopen hier niet in deze kampioensring. Groot drama Medio, Fred Groen. En de Keuper in spanning langs de kant uiteraard door zijn kampioenskandidaat Sanne Wietske. Dan gaan we naar 196, als het goed is. Rianne van Hegenterp. De vader is Oud 514. Sport triple A. En de nieuwe heuvel in Lunten. De standplaats. De moeder. Duneja van de Nijkade. Sterfdochter van Epke 474. En die was weer sport elite triple A. Fokker. TNT Terpstra in Maarsen en in Eigenloop bij mevrouw Bosma in Zondel. Morgen alleen de medio. Goede bewegingen. Combinatie dus oud maal Epke. De volgende. 200. Van de combinatie Dijkstra en Dijkstra. Deze Nicolasa. Blauwe en Christine. En dan hebben we het natuurlijk over een oogappel Sietske oog. En die is van de steun 505 uit Mario, Kroon, Sport, Afrika, Moedersvader Jesse 433. Fokker, Douwe Dijkstra in gedeeld Eindhoven met Christina Dijkstra. Een mooie, moderne Nelly, zijn gebouwd ook. Lichtvoetig bewegen. De combinatie Teun en Jisse, die zorgt ervoor dat wij hier kunnen genieten van Sietske ook. En dan in Lemstraat probeert alles natuurlijk in goede banen te leiden. En dat is soms best lastig met zo'n de koek is nog lang niet op, dames en heren. We zijn toe aan 203. En de 7 jaar oude Sermees. Ik heb het over de Hester van Verwolle. En die staat af van een over 493 uit Lutske van Verwolle. Standbeen van Doorsje 24. Voeder. Glaaspak in Verwolle. En in Eigendom bij A en M. Timmer in Verwolle. Een mooie presentatie derhalve van deze Hester van Verwolle.
uit de combinatie, zeg nog eens, ongeveer Dooitsen. Dan gaan we naar de volgende kandidaat op deze afkomstig oorspronkelijke uitvoering van Copenhagen en Koud. Het gaat over Harmelina van de klas van de sterrendochter van Julius 486. Een paar jaar in Nederland bij de staan, weer terug hier in Amerika, om daar de voorbereid het dienst te staan. Er komt deze Carina, ze komt uit Carina van de klas en dat is de sterrendochter van Stender 447. 206. Dit is van het antwoord, er is wat op het veld. Kroonwegen, Johan. Vader Alwin, Wiske, er is wat op het veld. Sterkspreker in de prestatie. Moeder van de Branders, die hier 5 voorbereiden naar de combinaties van Emilia in op het huis. 206. Alwin, hier Branders. Week 110 van de kampioenschap Dawina SG en ineens afkomstig uit de Kroonwegen rubriek. De vader is Johannes 484, de moeder Kwartbouw SG ster, en prestatie. Moedersvader Jasper 366, sport en referent. Fokker is Lilian in Hernaar en Pietie van der Berg in Slappen. De week 112 in de ring. Grietje Geertje van Lies Roos. Kroon dubbel afdeling. De vader Johannes 484. Jurk Henke van Lies Roos. Moedersvader Tjelke, die de voorbereidingen die voor het 2 Hoekerman in Hechelen. Combinatie Johannes van Tjelke, familie Boonstra in Houston. Volgende kandidaat in dit rijk gevulde kampioenschapskandidaat en ouder. Week 116. Het betreft Hester B. Kroon, aanleiding. Opnieuw een afvalling van de succesvolle oud-kampioen Johannes 484. Uit de Danny B. Het president mee, moedersvader Verinder, in eigen domein. Gevolgd door A.A. de Boer in Cuba.
stukken uit de stal van de Fokker van het jaar. Timon en Duiven, de modelmerrie van Eindelijk 419. Ik heb het natuurlijk ook Silke van de Ridderdiek model en prestatie. Ik trippel aanspoelen, indruk bij het werken. De moeder alleen van de Ridderdiek. Stammermerrie van Bokker 403. En vanmiddag al eerder in de piste geweest. 16 jaar oud. Een mooie presentatie van deze modelmerrie van 16 en de show van de politie Duiven uit Hartje. Nou, we gaan die hele grote groep nog een keer terugzien in de stad. Hoofdstad op elkaar ongesproken worden gegaan. En terwijl de jury al druk overlegt waar ze misschien een voorlopige schikking tot stand gaan brengen. Deelnemers aan het kampioenschap Kortbeets voor de concourwagen van het Israëlië. U bent na dit kampioenschap aan de beurt. Een van de hoogtepunten in het middagprogramma dat kampioenschap, tenminste dat hopen we natuurlijk, kampioenschap van het Israëlië voor Kortbeets voor de concourwagen. En Joop, als het goed is, dan heb jij straks een morgen in plaats gehad. En de juryleden, mevrouw Brian Blom, en bij de inspecteurs, de heer Piet Persson en Jan Dijks, die kijken in alle rust, die een hele grote groep kanshebbers voor de eerbetaal in de kampioenschap 4 jaar. Nou, kijken in alle rust nog even over. En zullen ze straks ongetwijfeld een selectie gaan maken. En misschien weten ze ook al één dag dan wel de reservekampioen gaat worden.
over dit kampioenschap van het 4 jaar in Oude Bench. Jan, aan jou het woord. Dankjewel. Mooi, dankjewel. We hebben een hele grote groep, 4 Oude stermerries, allemaal kwaliteitsvolle merries. Mooi in het rasstand, goed gebouwde paarden, ook makkelijk stappend en heel goed dravend. De verschillen zijn niet zo heel groot, maar er zijn er een paar die er een beetje bovenuit steken. En ja, dan ga je die paarden even extra bekijken. Hoe staan ze een type bouw, hoe stappen ze nu weer even in een groep. En ja, die draf hebben we net kunnen bekijken. Mooi technisch lopend, goed vanuit de achterbeen. Veel houding in die voorhand, mooi ruim wegzettend voorbeen. Ja, dan ga je kleine details afwegen tegen elkaar. We menen reservekampioen te maken. Een paard dat heel jeugdige opdruk heeft, modern gebouwd is, ook vlijtig stapt. Technisch goed draaft, mocht misschien iets meer kracht ontwikkelen, maar toont daarbij toch het schakelende vermogen wat we graag zien. Reservekampioen is nummer 195. Gefeliciteerd. En de kampioen is eigenlijk in deze groep het paard dat het beste op het achterbeen vertrekt, mooi zijn balans houdt, heel makkelijk aan het schakelen. En dat is paard nummer 196. Gefeliciteerd. Dank je, Jan. Dank je wel, Jan Hendricks. Hennings voor de uiteenzetting bij dit kampioenschap 4 jaar en ouder. We hebben er 2 kampioenen hier in de piste staan. Die dat ten volle verdienen. De kampioen, Rianne van de Eventert, een ouder uit een vette moeder, gefokt in Marsum bij J.D. Terpstra, in eigendom uit mevrouw Borsel en Sondel. En de reservekampioen van ons oud-bestuurslid en directeur genaamd Sannewietske, een Matthies Vijfbultingen met een algemeen moeder. Gefokt door Henk in Twijfelrij. Bij de eigenaar. Van harte gefeliciteerd. Nou, mooi succes ook voor trainingszaal van Jelle van der Weijden. En natuurlijk ook voor die van Charlie de Boer, Pascal de Kanik. Felicitaties van je jury. Nou. Komt er net al aan toe. Nee, geen enkele indruk. Ja, ik vind het totaal net leuk. Dat is de check. Ja. Super wat hinder. Dat ging net zo snel, maar nou wel. Deze we net al rund de location. Ja, dank u wel. Wat een topweekend voor de oorbestuurder in de Kuren, die hier ook weg in. Het is prachtig om dit mooi te maken. Ik heb het in de kaart en ik vond het samen mooi hinder. Echt regelmatig. En dan had het jij ook. Dat is mooi makkelijk. Is het je? Uitstand waar, ik hou van predikatoren. En dit was even. Nou, deze we net even location.
dan is het moment dat de Reinder Agricola Vredi van die kampioen nog een keer in beweging te zetten. En dat vreden we natuurlijk niet op Charlie de Boer. En natuurlijk, Jo, ik ken het al met. Daar komt hij, dames en heren. En klap nu maar even mee op de winkel van Stilsbo. Het volgende punt in het programma, mogelijk gemaakt door Schipsmaritim en Kona uit Nagelen. Het kampioenschap vakwijs voor de Friese kinderen. 94, Martje Joyce van den Oesterhoek. Marie José van den Oesterhoek van de Hextolbrood 502. Mijn eigen rijder Pieter Akkerman. 185 GPD Richtje van de Hengst. Over 483 van de Friese Krautalpen. De viervoeter uit Zeelandbuur met iets zoekeren. Dat als derde. 382 Zwannerom van de Ruts van de Hengst Marcus Julenegeling van de combinatie. Janische de Boer en Emma van der Wouw in het IJsje. Gereden door Gerard van der Meulen. 34. Stal Ottermas, Ilse van de Exmiviel 442 van Kortman in Westerveen, Riel Hoeksel van Anker van de Ramona hier, van Zelf 454 van Friesen Stal Orenburg, het Klein Gradenburger met aan de Leijsels, Lucas Hoeksema. 23 Berie van Piersier, van vader Pietse 462 van Murkeo in Zalbertveen, de ziekste vrouwen. Dan hebben we broers, de nummers even verlicht bij Rij Pietse dus met 34 en Jelper met 184. En dan zijn we toe aan de 85 over die restaurantje van de 4448. Van de stoeterij Hooguniversiteit der Gaarheid van de naam Westen-Westen. B45 Zuidelijk van de Duivensloot. Van de Namen 94 van alle Reinhard in Rusland. En Albert Lust en de Duitsers. En Frank de Regen. Bernard van de Hebbelshoever mee. Van de Hannes hier. Van de maatschap FGI. Hertog in Wijnrode. Met Christi Punt aan de Leidsen. En last but not least 168. Iedeke Gildo van Spanjeburg, van de Expedia 94, van de combinatie Joringa en de Vries, met Hendrik de Anderleijsels, Mark de Vries, een hele lijst, grote deelnamewethouder, mogelijk gemaakt door de firma Konag in Nagelen en Schipsmaritim in Hengelo. En waarvoor onze erkentelijkheid.
En toch ook prachtig om Gerard van der Meulen hier weer te zien. Hij rijdt doorgaans met VPN'ers. Is daar ook succesvol mee, maar we herinneren ons allemaal nog zijn goede oude tijden toen hij nog reed door Stal van Germ en Tineke Palma in Waldenborn en kampioenschappen binnenhaalde met Lute en Jude. En dat is al eeuwen geleden, Gerard. Sindsdien zijn we al aardig wijs geworden, jij en ik. Maar we zijn er nog steeds. En we zijn nog steeds gek van paardensport. Prachtig om zo'n grote groep hier voor dit kampioenschap in de baan te hebben. Het onderstreept nog maar eens een keer wat ik eerder vandaag al constateerde, dat er ontzettend veel animo bestaat om aan die tuigpaardensport te doen. Dat is in gang gezet door het in het leven roepen van een jongeleiderscompetitie. En vooral tegenwoordig de vereniging Friese Tuigpaard onder de voorzitterschap van Mechtel van der Kooi is die vereniging heel actief om jonge mensen wegwijs te maken in de paardensport. Er worden trainingen gegeven door ervaren rijders zoals Jelder Ron en Abe Okkema. En dat zorgt ervoor dat we deze voorbeelden aan u kunnen laten zien. En daar zijn we ontzettend blij en dankbaar voor. De inspectie is zo goed als afgerond, dacht ik. Zou willen verzoeken om toch zoveel mogelijk de ruimte op te zoeken en elkaar niet het even onnodig zuur te maken in de baan. En het is aan Pieter, de nestor van het gezelschap van deze groep, om het veld aan te voeren en in beweging te zetten. En uiteraard de overige aan te sluiten. Het kampioenschap Fokmees voor de concours van de Friese Hinder is begonnen, dames en heren. Wat een inzet, wat een schitterend gezicht. De stralende zonnetje hier in Gaaslandse Dreven. Genieten van tuigpaardensport en fokkerij. Wat wil je nou nog meer? En het is voor u als publiek wellicht interessant om te kijken of u ook een uitslag produceert die bij het overeenkomt met die van de jury. We wachten dat natuurlijk gezamenlijk af. Dan zijn ze met Pieter ook aan het hoofd van de hand gaan veranderen. Ze volgen Gerard van der Meulen, Lucas Hoekselaar, Albert Ietsen Hoekstra. De beide dames, 3 dames hadden gestaan, Linda Wester. Kijk dus wat een enthousiasme. En de strijd is in de beslissende fase aanbeland. En we gaan meegaan naar de voorlopige opstelling, omdat de jury natuurlijk verplicht is om bij kampioenschap zeker een aantal combinaties uit te nodigen voor het overrijden. Willekeurig roep ik 5 combinaties binnen. 4 en 1. 3, 2
2,45, 2,18. 94, 3,82, 23, 2,45, 2,18. 4 krijgsbogen opstellen. 168, 85, 184, 34, 146. En wat de kampioenschap betreft, vriendelijk verzoek aan de combinaties die zo dadelijk gaan strijden om het eremetaal. De overkamping natuurlijk dat u zoveel mogelijk elkaar de ruimte biedt en het veld een beetje uit elkaar probeert te trekken. Dus niet al te snel achter elkaar aan te trekken bij het afreiken. Er is ruimte genoeg en we gaan met de eerste 5 binnengeroepen zo dadelijk het kampioenschap definitief bepalen. Twee dames en 3 heren, die bepalen straks wie hier als kampioen naar voren komt. En neem even de tijd om niet te snel achter elkaar te starten. Zodat de jury ook u individueel allemaal even helemaal goed kan beoordelen. Pieter op. Sietske Brouwer. Gerard Oudenbeu, Oudenbuus. De strijd is spannend, ongekend. En ook kiest een punt in voorconcentratie. Die zijn van hand veranderd intussen. Met Pieter van Sietske Brouwer, Gerard Oudenbeu, Oudenbuus en Christine Punt. Zij strijden voor de winst in dit kampioenschap. Een prachtige strijd dit kampioenschap voor de paarden van het Frieske Hiede. Dat is de uitslag van dit kampioenschap. En het woord is aan Harry de Jong. Ja, dames en heren, wat een mooie kopgroep hebben we eruit gezocht met z'n tweeën. 94, compleet over de benen, mooi in de stelling, was goed in balans, was echt een lust om naar te kijken. Proficiat ook gemaakt. 245 kon in de achterhand nog ietsje sterker ten opzichte van 94. Vandaar dat je op de tweede plaats staat. 23, ook een goede verrichting, maar alleen wat moeite om in zijn stelling te blijven. Vandaar dat je op de derde plaats staat. Dankjewel. Dankjewel, Harry de Jong, jullie te spreken, mede namens Gerard Norhorst, over de uitslag in dit kampioenschap.
kampioen. Nou, nog eens, die van Hendrikken. Bedankt. De jury heeft de gelegenheid hier om de kampioen te feliciteren. En als alle plichtplegingen dan vervuld zijn, dan vraag ik iedereen even te gaan staan. En dan gaan we Pieter Okkema met zijn kampioen en vaste wijze hulden. Bent u er klaar voor? Joop, ben jij zover? Dan vraag ik uw aandacht voor het volkslied. De ovatie voor de kampioen van Pieter Okkema heeft ik natuurlijk van harte gegund. Deze jonge Ulbron die hier met de titel aan de haal gaat. En dan gaat de kampioen natuurlijk een ereronde alleen maken. En dan gaan we allemaal uit ons dak. We gaan genieten van Pieter Okkema en Martin José van de Roesterhoeven, de jonge Ulbron. Jo, laten we maar even horen. Daar komt de kampioen. Kijk eens wat een stijl van rijden. Wat een front. Deze Martin José met Pieter Okkema, de bronzen eigenaar. En dan zal in de afsluitende ereronde van de complete groep Jelle van der Kooi namens Konag, een van de twee bedrijven die de kampioenschap mogelijk maken, samen met de Schipsmaritiem in Hindelhoven, de Vries. En aan beide uiteraard onze grote dank om dit kwalitatief uitstekende kampioenschap en een enorme grote bezetting. Gaan we nog een keer genieten en dan gaan we nog een keer applaudisseren, dames en heren. Het zilver, heel knap voor Albert Luus. En Sies Brouwer, brons. Van Gerard van der Beulen. Christine Kunt. Kijk, ze is verwegen allemaal. De glorie van het Friese voor de concourwagen in dit Friese kampioenschap. En dan komt hij zo dadelijk nog een keer voor de ereloge voorbij. En dan zou ik zeggen, beloon hem nog een keer met een ovatie en applaus. Hoera voor Pieter Okkema. Waardering overal voor Luus. Sietske Brouwer. Gerard van der Beulen. Christine Kunt. Maaike Vries, Linda Wester, Jelke Hoekstra, Ietse Hoekstra en Lucas Hoeksema. Dank aan het hele veld.
hoogtepunt van onze voetbaldames is aanstaande de verkiezing van de algemeen kampioen 2025. 6 kandidaten in de strijd voor dat algemene kampioenschap. En een reservekampioen. En de jury hebben we natuurlijk wel nodig. Anders moeten wij het bepalen, voorzitter. Van de dames verwachten we 144 en 140. De kampioen en de reservekampioen. Dat geldt ook voor de 3-jarigen. De 169, de kampioen en de reservekampioen 177. En bij de oudere paarden 196 en 195. 6 kandidaten. Kampioenschap 2025. Staat er op Carole Schoenhoeden 140, 144, 169 en 177. Kan het niet anders dan 192 en 196 ook procent zijn. En één na laatste paard betreft dus 195. Heeft helaas geen euro, maar dat maken we op dit moment verder geen probleem van. De reserve en de kampioen van de jeugd, de reserve en de kampioen van de 3-jarigen en de reserve van de kampioen van de oudere mensen. Daaruit komt de nieuwe kampioen. Voor dit kampioenschap hebben alle inspecteurs dus die vanmorgen individueel ook deze paarden hebben rondgehad. Ze zijn nu samengevoegd tot één team met mevrouw Corrie Terpstra, Jan Helliks en Manuel Gatteling. Alle 3 lid van de inspectie van het KFPS. Sommigen hebben natuurlijk niet alle paarden vanmorgen op de rond gehaald. Het heeft te maken met indeling qua leeftijd. Vandaar dat we ze dus binnenroepen, door de jury laten opstellen, eventjes stappen en dan een trap rond. Als eerste begroet ik hier 140 Remke van der Legenbeer. Het is van de Rijkstieren 501, Sport Triple A van de Nieuwe Heuvel in Lutten, Moeder Hansje van der Legenbeer, Ster Dubbel A, Moederswaarder Robert 498, en die was Sport Elite Dubbel A. Voorkrijgenaar Pies Schotman in Gouw. Even een stap, een rondje en vervolgens een rondje in draf.
De kopie, dames en heren. Wemke van de Legerdier. In gauw zijn ze natuurlijk allemaal gespannen en gunnen ze iets voor het succes. Maar de concurrentie is hevig en sterk. Maar ze geeft alles, deze Wemke, de combinatie dieren, maal Robert. En dan vervolgen we zo dadelijk met 144 naar het aannemen. Hetzelfde procedure, opstellen voor de jury, stappen naar de hoek richting Rijn Hettinga, onze renmeester, en van daaruit 1 ronde in draf. Wieke van Kippenburg van Verbond Steven 503. Hier is Sport Elite bij Van Manen in Ede. Moeder Wieke van Polderhoeve. Sterkdochter van Marcus UDV. Die had ook de A scoorde. Fokker en eigenaar Hendrik Epperga in Oude Midden. Heerlijk vertoeven hier nog steeds zonnige graafgelaan. Blij dat u zo in grote getalen opgekomen bent om dit feest vandaag mee te maken. De 73e editie van onze fokvereniging. Jarenlang in Bouwhuis sinds een jaar hier in het Graafgeland vanwege de bodem. Supporters langs de kant uit Oude Meerden voor Wieke van Kippenburg en Hendrik Eppinga. Lichtvoetig bewegen ook. We maken ons ook voor de volgende kandidaat in deze kampioensstrijd. Attentie voor 169, dacht ik. Team Firma en Engelsma gaat richting de jury 169. Tara van Jameson Dijkstra gaat de Steven Vrijvoerder moeder voor het Loonprosport Triple Moedersvader Marcus Julevening voor Christina Dijkstra in Sint-Nicolasa en die eigendom bij D.W. Boersma in Oudegaan. De kampioen van de 3-jarige. Ze stapt richting de uitgang en gaat vanaf daar eenmaal in draf rond. Supporters langs de kant uit Oudegaan in gunsten van deze Tara, die mogen zich natuurlijk laten horen. Wordt later gesproken, deze jonge team.
hier ook een mooie luxe verschijning. Maar ja, dat zijn ze natuurlijk allemaal. Die zijn allemaal mogelijk, want ze stonden in hun rubriek 1A of 1B. We zijn de later kampioen, de reservekampioen in hun leeftijdsklasse. Dan gaan we naar de reservekampioen met die groep 3-jarigen. En dat betreft nummer 5401 genaamd Tina van Starking. De moeder is Nora van Starking, die is van Tjalle 454. En deze mooie Tina is in Nederland van Starking BV in Spanje. En zowel Jan Harris als Manuel Gasseling hebben beide deze mening van die wereld gezien. Vandaar dat ze er voor mee liepen. Ze gaan in de richting van de uitgang stappend. En dan gaan we eens kijken of zij net zo imponerend weet op de tweede als vanmorgen. Maal zelf. Support langs de kant hier en daar voorzichtig. We gunnen ze het natuurlijk alle 6. Voor uiteindelijk zal er straks de 1 kampioen en de reservekampioen overblijven. Dat is inherent aan de kampioenskeuring. We komen terecht bij de oudere garde, met alle respect wat mij betreft. Dit is de reservekampioen van de oude race 195. Sanne Wietske van de Rijksmadies 504. Sport en niet het dubbel A. De moeder is de sterkbak Deke Wietske. En zij is weer van Almere 469. Sport, preferent en de triple A status. Fokker Henk Meerding bij de Heide. En in eigendom bij Hendrik Keuper in Kortrijk. Groot ruim mee, veel statuur, door grondering. Mooi verheven in de dragok. En voor de seconde leven van onze oudste stammen staan 2. Bestaan van Anne Brouwer. Een hele keurige presentatie in deze kampioenskeuring voor het algemeen dagkampioenschap. En daar gaan we er nog eentje over. En dat is niet zomaar wat. Dat is de kampioen van de oude race. Van mevrouw Bosma uit Zonder. En zij wist niet wat haar overkwam. Een kampioen of zo. Wat weet je nou nog weten? En wie weet. Het is nog niet gedaan. Die kampioenstitel bij de oude mens, die heeft ze in elk geval in de tas. We gaan eens kijken of we Jan van der Weijen en Weijen Agricola hier
in dit kampioenschap ook als altijd gaan rekenen. Rianne van de Heemte gaat over van 196. Er waren dus oud 514 sport triple A moeder. Julia van de Wijkade, sterdochter van Epke 474. De fokkerij van Willem Oorkhorst, deze Julia. En de fokker is in dit geval Keetje Terpstra in Marsen. En in Eindhoven, zoals gezegd, bij mevrouw Korsma in Zondel. En Zondel, zijn jullie er klaar voor? Ik zou zeggen, laat je nog maar eens even horen. Wie weet helpt het deze Rianne van de Heemte. Een imponerende meisje met veel statuur, met veel beweging. En dan komt er nog een keer de lange zijn. En lang passen, lang halen, dan ben je gauw thuis. En dat is deze Rianne van de Heemte dus ook. Nou, ze komen nog binnen, allemaal, alle zes. En dan worden we uiteindelijk van een van deze inspecteurs die hier vandaag gekroond gaat worden als algemeen kampioen 2025 en reservekampioen. Joop, die hebben het morgen niet klaarstaan. Dan komen ze binnen, stappend, en gaan we straks verder met de buitenpubliek voor de jeugd. En dan gaan ze nog een keer rondstappen. En dan zal uiteindelijk toch het verlossen ook van een van deze drie inspecteurs moeten komen. En het is straks aan onze inspecteur, mevrouw Corrie Terpstra, de eer om de kampioen, dan wel de reservekampioen, bekend te maken. De stront. Men is nog druk aan de overleggen hier. Het zal ongetwijfeld zo lang niet duren als de kabinetsformatie, maar er wordt maar serieus nog even overgelegd. En men heeft respect voor elkaar de mening. En natuurlijk hebben we ook juryleden, net als wij allemaal, dames en heren, ook een persoonlijke smaak. En dat is helemaal niet erg. Je moet alleen met z'n drieën op een gegeven moment toch een keer tot een compromis zien te komen. Dat lukt bijna altijd wel. We hebben bekwame juryleden in de baan staan. Die weten waar ze mee bezig zijn. En er nog een paar onderdelen voor u straks verder in de begeleiding van jeugd. Dan nog een presentatie van de stamboekings en ik dacht dat afsluiten met de burgerlijke organisatie. En dan gaan we boven gezellig nakaarten voor een drankje, misschien nog wel een hapje, en in ieder geval een enthousiaste een ijsje van dit blauw, want die zijn er ook al. Het is nu lekker
Ja, kijk eens even hoe spannend of dat kampioenschap al niet is, dames en heren. En namens het stamboek staat mevrouw Rechter van der Kooi, de directeur van het stamboek, feitelijk directeur moet ik zeggen. Die staat al te wachten om straks de kampioen te verleiden met die prachtige schaal uit Van Workum en Aardenberg. Een ereprijs die behoort bij het kampioenschap van een fraaie deken. En een prachtige erescherp, te veel om op te doen. Een deken die beschikbaar gesteld door Taxi Bosman. Connie Terpstra, die is zover. Goed, we gaan luisteren naar de ontknoping van dit kampioenschap 2025. Connie Terpstra, aan jou het verlossen woord. Ja, dankjewel Henk. Voordat we met de uitslag beginnen, eerst even een groot compliment aan de vakvereniging Het Frieske Hinder. We hebben 2 prachtige keuringsdagen hier gehad en alles goed geregeld en voor elkaar. En hele veel kwaliteitsvolle rubrieken gezien. Ik denk dat ik ook namens alle collega's spreken die deze 2 dagen hier gekeurd hebben. Dus complimenten daarvoor. Ook in deze kampioenskeuring 6 heel kwaliteitsvolle paarden die erg aan elkaar gewaagd zijn. 2 Twenters, 2 3-jarigen en 2 oudere stermerries. Allemaal heel kwaliteitsvolle paarden met veel rasuitstraling. Ik moet zeggen, we hebben wel enige discussie gehad over de kampioen en de reservekampioen. In draf alle paarden hartstikke goed. In stap zien we wel wat iets verschil. In het kampioenschap heeft de stap dan ook het verschil gemaakt op deze dag. En nou wordt het spannend. Ik ga eerst de reservekampioen noemen. De jeugd heeft de toekomst, zou ik zeggen. Als reservekampioen hebben we gekozen het Twenter nummer 144. En dan gaat de strijd tussen de 3-jarigen en de oudere merries. Allemaal goed dravende merries. We hebben al gezegd, de stap heeft toch ook mede de doorslag gegeven. De kampioen van deze vakdag van het Frieske Hinder is nummer 196. Dames en heren, wat een ontknoping. En ik zei het ook nog bij de presentatie van de kampioen. Ja, ze was al helemaal overdonderd door het succes van het kampioenschap bij 7 jaar en ouder. Of 4 jaar en ouder. En toen zei ik nog, ja, misschien zit er nog meer in het vak. En laat dat nog uitkomen ook. Voor Antje Bosma. De kampioen. De vrije kampioen. 196, de ouder uit de Ekkermoeder, gevolgd door D.D. Terpstra in Marsum en die eigenlijk nog een enkele borst in Zondel. En die had even vrije reservekampioen, afkomstig uit het oude met dus wordt een feestje in Gaasland vanavond. Een kampioen uit Zondel en een reservekampioen uit de Oude Weerde. Wat wil je nou nog meer? De reservekampioen Dieke van Kippenburg. Die wordt Diemen uit de Marcusmoeder van Hendrik Eppenga in Oudwin. Van Gastelmos Groen zit je dan ons. Nou, dat binnen deze beide kampioen. Namens het stamboek, mevrouw Mechter van der Kooi, die zo dadelijk het bord gaat uitreiken aan Antje Bosma. Een schitterende oranje erescherp. De jury ook de gelegenheid geven om de kampioenen te feliciteren. Mooie spanning opgebouwd ook in de commentaren voor de Terpstra. En het was merkbaar in de piste dat
het heel spannend was. Complimenten ook aan het team voorlegersleden en Nicolai Jelle van der Weijden en natuurlijk ook aan het team Ettinga, Hendrik en Jacobus en Jelder Gerrit, moet ik zeggen. Ik zal even ruimte maken voor onze vaste fotografe Johanna Faber, zodat zij allemaal even lachen naar de fotograaf. De topdag werkelijk hier in Gaatland-Dreden, de reservekampioen met oude middelen. De kampioen is Handel, wat wel een beetje dan meer. Wacht nog even tot de plaatjes voor het mededelen wat verschoten zijn. Ja, het eerste hebben we nog. Uiteraard, we gaan staan allemaal voor de nieuwe kampioen en de reservekampioen. Joop, mag ik de vraag om het Friese volkslied te starten? Dank u wel, dames en heren, voor uw. We gaan ons opmaken voor een afsluitende ereronde en dan zou ik zeggen, joh, we worden toch nog een keer tijd voor mijn grote vrienden uit Engeland. En dan gaan we allemaal even enthousiast meedoen. En dan gaan we staan. Dat zullen we even al, joh. Dan krijgen we wel even een Hendrik natuurlijk. En we worden heel erg begonnen. En ik zou zeggen, Gaatland, laat je horen. Voor deze dubbele trio hier op Gaatlandse bodem. De reservekampioen, kijk eens marcheren, dames en heren. Mieke van Kippenburg. En dan gaat ze nog een keer. Aansprekende kampioen en reservekampioen. Dank voor uw enthousiasme. Nou Joop, heb je toevallig steeds voor bij de hand, dan gaan we nog een keer zonder denken genieten van deze kampioen.